En welkom bij Noorderwien Live, het muzikale dwarsplein van Friesland. Leuk dat je erbij bent. Er komen de 3 uur een heel soort muzikanten die roeren vlier. Jong en oud, ze komen net alleen uit Nederland, wij, maar de Joert uit Engeland. Wij. En natuurlijk hebben we een heel soort mensen die hier waarom te rennen. Joert, de verste vlogster weer. Hoi. Regina, hoe is het bij jou? Ja, hartstikke goed. Mooi. Ik ben er weer. Ja, griep, hè? Ja, ik griep, maar zie je Blans, hè, die doet ik nou echt de backstage vlog. En ik moet toch even zitten de vorige keer. Ik vond het echt heel mooi. Good job. Ja, maar het kind zegt, ik wil het filmpje en succes kun je delen, hè? Hier is weer een poster mee, maar staan. Ja, straks komt straks met de gisteren reclame mee. Weet je zeker dat we er straks aan tak komen? Dat wist het je nooit zeker. Meestal komt het al wel onder beurt. Oké, ja, de band, de Elfsteden band. Winter Alverstede bandcompetitie. Ik heb hem toch nog even... Let maar even zien of hij. Ja. Nou ja, sure, dat is 12 februari. Is in de Wij straks meer over vertellen. Nou, mooi. Ik ga nog even naar Mike. Mike komt ze nou naar Del. Die is meestal altijd de prijs. Plegen we altijd mee. Nou, dat doet het net zo lang meer. Nee, Michelle, wat is het? Nog 4 weken en 6 dagen. Dan zit ik in Nepal. Of tenminste in het vliegtuig naar Nepal. Dubai en dan Tron en Kathmandu. Ja. Gaan we straks ook praten. Gisteren ben je hier op de pot of net? Ja, Marcel Smit is Joert aan de beurt. Weet je dat al? Ja, zeker. Normaal is dat net zo, hè? Dan is een verrassing. Maar ik heb via Facebook alleen een berichtje die in. Hij weet ervan, hij is voorbereid. Leuk is best. We praten straks nog even over de reis in. Leuk dat je er weer best. Want ik wil aan terug naar mijn eerste muzikale gasten. Straks een heel soort gasten uit Snits en omkrieten. Dan gaan we al die mensen hier een jong talent vanwege het Versfestival. Marcel Smit komt dus nog wel, want die moet ik even spelen in verband met zijn nieuwe album natuurlijk. Klassina zal nog optreden. Maar we gaan eerst naar Hannah Rose Platt. Ze komt uit Engeland. Ze werkt in Londen, om correct te wezen. Raised in Liverpool, but now London, I believe, isn't it? Yeah, moved down south a few years ago in the Traitor. And who is the guy next to you? This is Freddie Draper, very talented musician. Always on tour with both of you? It's been absolutely brilliant. We've had so much fun, haven't we? Yeah, it's our first time in the Netherlands, and it's just been everyone's been so warm and friendly, and we don't really want to leave. Stay. You want just stay. Wish we Yeah. could. You always play together? Yeah, sometimes it's just me and my guitar, sometimes me and Freddie, and then sometimes we have like a full 5-piece band with drums and some other instruments, so a lot of fun. Is it because of the music you moved to London? Yes. There's just so many more places to play, and everything's happening there, really, in the UK. How did it start? By being obsessed with my mum and dad's record collection. Okay. Yep, everything from soul to punk to grunge to country. So yeah, it was all there. And at my fingertips. Didn't have to go searching for it. And did it start with the guitar or just with another instrument? Guitar mostly, and I used to play cello as well when I was little. Okay. And you got your first album out? I've actually got a second one out. Oh, second out. Sorry. It's okay. So my first album I recorded in Nashville a few years ago. Portraits? That's the one. Yep. And the second album is called Letters Under Floorboards. And that's just been released on a Netherlands-based label, Continental. Okay. I'm sorry. What's the story about your second album? Where did you record it? Also in America or no? In the UK, the second album, yeah, all around the UK with my friends this time, which was lovely. Now on tour. Today you have a promo day, I think. Yeah, we have promo day today. We think we have a day off tomorrow. So we're going to try and do some sightseeing. And then Zoetermeer on Sunday. And then we're home. What's going to be the songs you're going to play? I'm going to play 1954 first. And then Brooklyn after that. Good to have you on the show. Thank you. Zij is fantastisch, dames en heren, maar dat laat ze nou wel jaren. Hannah Rose Platt, live in Noorderwien. Maybe you're low on gasoline. You've never been this late before. 17 and in my heels, fancy dress, jewels in my ears. Patiently I'm waiting at the door. I look out of the window. Is this my father's house? I can't be sure. The lady dressed in white who takes my temperature each night. She says this is a 1950
be glowing as you drive. I can't wait for rooftop dancing neath the blue starlight. Everything will be alright when you pick me up tonight. There's a man looks just like you, except his cheeks have lost their hue. And they say he comes to see me every night. He tells me age is an illusion. We grow younger if we choose to. And this is what is happening with my mind. There's something so familiar. We're singing songs I didn't know I knew. And I think that he might love me, 'cause I swear he sheds a tear when I tell him that my heart belongs to you. And I can't wait to see you when you pull up outside, 'cause you'll be in your best suit, I'll be glowing as you drive. I can't wait for rooftop dancing neath the blue starlight. Everything will be alright when you pick me up tonight. And I can't wait to tell you all these crazy things I've dreamed. Weddings, babies, grandchildren all playing around our feet. Memories like a journal I am struggling to read. The writing's on the page, but the ink begins to fade. And I can't wait to see you when you pull up outside, 'cause you'll be in your best suit, I'll be glowing as you drive. I can't wait for rooftop dancing neath the blue starlight. Everything will be alright when you pick me up tonight. When you pick me up tonight. I don't know where you could be. Maybe you're low on gasoline. You've never been this late before. Thank you very much. My darling, I made it across, and I am writing this as my ship docks. I'm looking up at Lady Liberty. It won't be long till you're here with me. I'll build bridges and railways too, make my fortune, then come for you. Soon we'll be walking through the golden door, from County Cork to Brooklyn, New York. Oh my love, it's been a year. Please have faith, I'll get you here. It's been so long since I've seen your face. We must be
be hopeful. We must be brave. My darling, life is so tough. I'm overworked and weak and never paid enough. I was a fool to think there could be more for us out in Brooklyn, New York. So many people, so many dreams washed away with the ocean waves. I'll never make enough for passage home. I'll grow old in Brooklyn, New York. But I miss your voice, and I miss your laugh. I miss the faces of the children we won't have. All my love, it's not too deep. Please don't wait and forgive me. Kiss these pages goodbye for me. Know I have loved you, and every day I make a wish on Lady Liberty. That you'll be happy and set you free. Thank you. Wauw, wauw. Goosebumps. Very nice. Hannah Rose Platt, dames en heren. En bij het eerste nummer ik nog Freddie Draper erbij. Maar ze beiden zijn vaak on tour. Het tweede nummer die is dus even solo. Opgegroeid in Liverpool, maar voor de muziek toch wel terugreizigen naar Londen. Kies ik meer spelers verteld. Het tweede album uit. Ik zie het even een album mis. Ach ja, dat kan soms gebeuren. About your music, because you told me you're raised with punk music and all kinds of music at home. So much. When did you choose for more country music? I think it was because my stepdad was massively into that 90s kind of alt country wave of bands like Ryan Adams and Whiskey Town and like Uncle Tupelo, Wilco. And I loved the combination of the storytelling lyrics with the music, and it just was hooked. Yeah, after that. And now, touring, of course, for the first time in Holland. But do you do more countries abroad where you play? I've done a little bit in the US before, and mostly around the UK. But this is our first time on the continent, so we're super excited, and we don't want to go home. We just want to keep traveling around in Europe and playing shows. Yeah, but you're going to try to play in whole of Europe? I'd love to. Yeah, definitely. That's on the cards. Hopefully some dates in Germany and some Scandinavian dates later in the year. Fingers crossed. Building everything up, and why not? Why not? About your second album, is that a band album or more a singer-songwriter album? It's kind of a mix between the two, really. There's a few kind of very stripped back songs on it, like those two, and then a bit more rockin' ones with the full band with the electric guitars and drums and things. So it's a nice mix. Yeah, a nice mix. Thank you. I hope to see you again. Thank you for having us. Thank you. Dames en heren, Hannah Rose Platt, mag ik even zeggen. Thank you very much. Thank you. Ho. Kijk ik nog op apparatuurstem. We gaan naar het Versfestival, dames en heren. Dat is na je weken. En van de week hebben we een soort van showcase met alle jonge talenten hier in de studio. Dan komen we uit bij het Atrium. En ik moet even mijn tritje goed doen. En dan heb je contact met de organisatie, met het Atrium zelf. En dan zit je samen de directeur. Maar het Fries nog niet helemaal machtig, geloof ik. Wieberen Buma, klinkt wel heel Fries trouwens. Ja, dat klinkt hartstikke Fries, maar ik spreek het nog niet. Nee, hè? Nee. Maar volgend jaar om deze tijd kom ik graag terug en dan spreken we Fries. Deal? Okay, ik vind het helemaal prima. Want hoe lang doe jij dat al bij het Atrium? Hoe lang ben je daar al baas van? Sinds april.
nog niet zo lang dus. Oké. Wordt mijn eerste versfestival. Ja. Spannend. Heel spannend Ja. en leuk. Ja. Nou, we kunnen er weer weinig op praten. Want Pieter Klaas, dus zit hier, bekennen we die natuurlijk van Broken Brass ensemble, maar doe juist volgens mij les en de beste bij de productie, denk ik, van dat festival de maanden. Hartstikke druk, denk ik, ook net. Ja, zeker. Maar dat is leuk. Ja. Dus volgende week hebben we dus Versfestival. En wat wij dus eigenlijk van Medi Shenlet is bandjes die dan op Versfestival spelen. We hebben wat leerlingen mooi die gewoon bij u muziekles hebben en dat soort dingen. Dus van alles wat van Medi. En heel divers, want eigenlijk van rockbands tot mensen met een viool. We gaan misschien hier achter de vleugel te zitten, je met een ukulele. Dus echt, dat zei ik wel een beetje oer je atrium daar en de gecombineerde zaal natuurlijk. Hè? Want alles zit er dicht bij elkaar in Snits. Dus de hele vlag, het cultuurkwartier Sneek. Ja. En kunstcentrum Atrium is dan zeg maar, eigenlijk de kunstencentrum afdeling. Maar daarnaast hebben we natuurlijk theater Snits wat erin valt, het bolwerk. Dus dat is een soort van, Mooi broeiplak, toch? ja, echt een broeiplak. En familie dus maar de bandjes en de leerlingen. Nou, dat wordt een hele optocht, kan ik je vertellen. Ik kom straks weer bij hem en dan praten we over het Versfestival natuurlijk, Snits en al die talenten. Ja, we moeten toch ergens mee beginnen en dan leven we lekker een goede stoere band beginnen. Unlocked! Hey! Stel je hem zelf even voor. Nou, wij zijn Unlocked. Ja. Ja. Hoe heet jij? Ik ben Tom Postuma. Oké. En hoe heet hij? Dat is Quinten Rijmakers. En Jij jij? toch even langs elke band. Elke bandpersoon. Nee, jij moet zeggen. Ik moet het zeggen. Ja. Oké. Nee. Dat is Milan Kienstra. Ja. En op drums hebben we Bram Brattinga. Oké, hoe lang bestaan jullie al? Goh, sinds 2015 zijn wij coverband. Verschillende drummers gehad. Bram zit er nu 2 jaar bij. Ja, en nu maken we eigen nummers. Ja, en je begint echt eigen nummers nog spelen, hè? Ja, zeker. Want je spelen nog wel covers? Zo weinig mogelijk. Juist, precies. Ja, dat is de bedoeling. Zullen we eerst even noemen dan? Helemaal goed. Hoe heet hij? Running Out. Live in Noorderwind, Unlocked, dames en heren! Must be taken serious. Things you will never forget. Run around in our heads. Make us immortal. Is it too much to ask? We need to lay off. Only need someone's love. We are running out. Inside our core. I don't know if we'll take it anymore.
Lekker jongens, unlocked. Straks nog een nummer trouwens. Meisje fjouwen dus. Wij oefenen hem eigenlijk, want je zit natuurlijk in het kunstencentrum, maar dan bij het balwerk of zo, of op een orenroomte? Nee, in het kunstencentrum Atrium heb je de muziekschool. En daar beneden in de kelders heb je oefenruimtes en daar zitten wij 24/7. 24/7? Ja, elke dag. Ja, je moet even... Normaal. Ja, hè? Ja. En wat vindt de squallen ervan? Nou, ik denk wel leuk, hoop ik. Is zo te hopen. Hè? Maar dat is de grote droom, jongens, in de muziek verder? De grote droom? Ik denk een tour, of niet, jongens? Ja? Jongens, ja? Bij deze besloten. Oh, dit is ook een soort bandvergadering. Ja, Dat vind ik prima. meteen, hè? Je moet alles... Je moet zoveel mogelijk multitasken, hè? Hoe gaat dat bij je met het screw van noemers? Is er dan iemand die mij een idee komt of game lekker met z'n allen in die kelder zitten? Nou, het is meestal eentje die met een riffje komt en dan gaan we met z'n allen dat gewoon uitpluizen en verder schrijven. Ja. Goed, ambities dus on tour? Ik hoop het wel. Ja, dat zou wel echt wel mooi zijn. Absoluut. Ja. En nog eens een keer de studio in, of is dat wat te petit? Nou, we hebben al een nummertje opgenomen en we zijn van plan om voor eind van het jaar iets uit te brengen. Oké. Maar dat is allemaal nog een beetje geheimzinnig, hè? Dat gaan we niet verder vertellen. Nee. Straks nog een nummer, hè? Yes. Mooi. Goed, straks meer Unlocked en natuurlijk ook het Vers Festival. Maar eerst gaan we op naar het Snijs en daarna bij wij de werk. Graag gedaan. Hoi, Piet hier met het weer. Friesland wordt morgen eerst flink schoongespoeld, maar in de middag veegt een hoge drukgebied alle regen weg. En het zwerfafval blijft wel liggen. En nou, vanuit Lutsje Lollem. Het is morgen weer prima weer om het zwerfafval op te ruimen. Netjes hoor, Piet. Nou, bijna dus. En jij? Voor welk stukje Schoon Friesland ga jij zorgen? Doe mee op supportervanschoon.nl. Netjes hoor. Omroep Friesland, alles Friesk. Friesker wordt het net. 24 uur in de ijs, non-stop Frieske muziek. Op telefoon, tablet, laptop of pc. De grootste Frieske hits, maar ook de mooiste harkzakjes. Omroep Friesland, alles Friesk. Friesker wordt het net. Ah, de winter. De tijd van piepende ruitenwissers, slecht zicht en rammel de bammel. Gelukkig is er de Univé autoverzekering. Dus kom langs in een van onze winkels of bereken je premie snel op univé.nl/auto. En vanaf €4,55 per maand heb je er ook Univé pechhulp bij. Univé, daar plukt u de vruchten van. Omroep Friesland. Oorstemt op dij. Ze strocht mij natuurlijk Noorderwien en live optredens van Ines Timmer. Maar eerst het meisje de provincie met Dieter Seijers. Grutte zwargenbinder bij mensen niet wenjen in de buurt van Lietse Gosfjelden. Nevens een Riekse regeling heeft hij minder recht op skiervergoeding als mensen niet in de buurt wenjen van het Grutte Gosveld in Greenslaan. Deputaire Douwe Hoogland die begreep de zwargen bij de mensen, maar had wel vertrouwen in de onafhankelijke commissie die het naar de skiers wil. Terug met de meesten echt zwaargen. Vanuit Friesland binnen wij daar wordt met de waan om te zien van wat kunnen de meesten als van Vermilion bewezen spreken daarin u bij helpen kunnen omdat ik goed rond. Maar vooralsnog sluiten wij ons aan bij die landelijke onafhankelijke commissie en het protocol wat erbij is. Het Verenigd Koninkrijk stapt Jood definitief uit de Europese Unie. En die stap krijgt mogelijk grote economische gevolgen voor tal van Friese bedrijven. Want het is de vraag of er takomie nog vrije handel dreun voor de kin. Die gaan alle jaren een soort Nederlandse jerappels naar Groot-Brittannië, en poortjerappels. Het is voor de Nederlandse bouwboeren van groot belang dat de handel met het Verenigd Koninkrijk teruggaan kan, zei het voorzitter Teun de Jong van het vakboen van Nederlandse ikkerbouwers. Wij hebben nu flinke export naar Engeland en dat Engeland die is niet zelfvoorzien, dus dat is zelf vrij blijven. Maar ja, dat zie je toch. Wij zijn ook wel gewend om naar een heel soort landen te exporteren die niet onderdeel zijn van de Europese Unie. Maar wat zien we dan wel? Dat er heel vaak hindernissen aan de grenzen komen. En hindernissen kosten geld. PvdA-wethouder Cor Trompetter van Smellingelaan had de Jood zijn functie deadline. Eerder deze maanden besleert de PvdA-fractie in Smellingelaan het vertrouwen op te zezen in coalitiepartner ELP. Doe stelde Trompetter zijn portefeuille al ter beschikking, maar op verzoek van burgemeester Riepstra bleun hij eerst in functie. Hij houdt nou op omdat er nevens hem te min draagvlak is voor zijn onbleeuwen. Trompetter is de derde wethouder in deze bestuursperiode in Smellingelaan die zijn functie deadline. Het onderwijsvakboen AOB is van doel om volle vaker in actie te komen. Dat waard van de morgen zijn bij een stakingsbijeenkomst in Ljouwert. Het boen tinkt aan prikacties op elke eerste tizie van de maanden. Hoe dat er dan uitziet is nog net bekend, maar het zou te kennen dat de squalen de dwaren toch weer sluiten, zei Vulko Hoekstra van de AOB.
Onze voorzitter het aankondigen dat wij dus elke maand gewoon prikacties zullen op naar Prinsjesdag. Het is de tweede dag van de landelijke staking in het basis- en voortgezet onderwijs. In Friesland is een groot pad van de squalen dicht of ze vieren op een eigen manier actie. Het waar dan. De loft is broen, we krijgen Rijn. Er zit een matige en vrij krachtige zuidwestelijke wind en het is een graad als 10. Morgen is het meest droog en heel zacht, 12 graden. Snijn eerst ek droog, letter Rijn. Het wordt 9 graden. Sempetta wil later dokter worden. Maar hij heeft broze botten. Die breken al bij een kleine val of stoot. Help kinderen als Sempetta naar school. Doneer nu op lilianefonds.nl en ontvang Sempetta's hele verhaal als e-prentenboek en luisterboek. Mijn naam is Vetja van Uwet, ambassadeur van het Lilianefonds. Wat maakt boodschappen doen bij Jumbo nou goedkoper dan bij andere winkels? Dat zit hem in de laagste prijsgarantie. En niet te vergeten, onze seizoensaanbiedingen. Zoals Sun Dreft of Finish vaatwastabletten. 1 plus 1 gratis. En Hak groente in pot 2 plus 2 gratis. Kijk, dat maakt Jumbo elke dag euro's goedkoper. Snijn in Bureau de Vries. Beste mensen, ik heb geen goed nieuws. Maar deze temperaturen, hoe je de redens net uit vet te hellen, want het raant er wel au. Wij kunnen op dit moment geen tocht uitschrijven. Stiet u vreetrietcultuur vaai? Je zit er hard meer te wachten op het eerste lip en dan op de eerste ijsbaan niet op gaan. Het IJsforum docht uitspraak. Snijn al voeren in Bureau de Vries. Het gaat on. Last van droge of vastzittende hoest? Kruidvat helpt je. Probeer nieuwe Natterman sticks. Handig voor onderweg. Alle Natterman voor alle hoestsiropen nu €8. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Medisch hulpmiddel, lees voorgebruik de gebruiksaanwijzing. Kijk, tegen honden willen we niet kattig doen. Nee, maar van alle honden is de helft te zwaar. Sorry Max. Terwijl een gezond gewicht zijn leven een stuk leuker maakt. Is jouw maatje misschien ook een maatje meer? Kom nu naar Welkoop en laat je hond gratis wegen tijdens de hondenweegweken. En ontvang een gratis tennisbalwerper. Welkoop, verstand van tuin en dier. Omroep Friesland. En wij gaan lekker terug met het vieren van ons muzikale feestje. Deze vrijdag leuk dat je erbij bent. Of misschien zoals we naar de Verhelling, ken ik al in nog op Snijn. In ieder geval stink achter de bar. Dat is wel leuk, hè? Want dan zie je een aantal mensen bij elkaar die dan met zo'n festival bezig zijn. Maar al je na je weken. En je hebt vergadering, leermomenten. Kees, hoi. Ja, hoi. Willem. We zijn echt zo'n producer, man, hè? Ah, ja, man. Nog even dit, nog even dat. Leuk dat je erin bent. Ja, wat druk in het hoofd, hè? Maar jij zou als geen ander weten wat... Nee, ik ben altijd heel rustig, heel bedaard, heel kalm. Maar na je weekend wordt het groot feest dus weer. Voor hoeveel keer is het festival eigenlijk? Toch de 8e keer. Prachtig, man. Ja. Alles komt er dus even bij elkaar, hè? Ja, dat is precies, dat zeg je goed. Dat is waar we trots op zijn in Sneek. Alles bij elkaar, iedereen werkt met elkaar samen. Alle disciplines. Feest is het. Ja. Verschillende podia? We hebben 6 podia. We hebben dit jaar 7 podia. We hebben een nieuw podium erbij met singer-songwriting. Je hebt vanmiddag wat mensen ook. En het is een groot feest van de verbinding. Regionaal, provinciaal, nationaal. Top ontmoet, basis, super. Klinkt goed? Ja, ik heb er heel veel zin in. Kijk me voorstellen. Nou, voor mij door een soort showcase. Bil lekker heen. We praten straks even met de baas. En nog een baas. En nog ben al je baas niet, joh. Dus komt al je goed. Ik ben alweer baas, boppenbaas. Om het samen eens even niet te drukken. Maar wij willen vooral het talent Joert de Koors aan. Achter de vleugel met ukulele. Maar eerst de band Unlocked dus nog een keer. In Kwatten on tour. Dat verklappen we gewoon. Dat mag helemaal niet, hè? Nee. En er komt nog een release van iemand. Het is maar hartstikke zwaar ambitieus dus. En dat is gewoon hartstikke leuk, toch? Ja, absoluut. Ja, maar we doen het graag, muziek maken, hè? Heb je nog een nummer? Ja, zeker. Skating brings you chicks. Pardon? Skating brings you chicks. Oh! Nou, dames en heren, mooie tip. Live in Arnhem, Unlocked! And I can't afford to fucking skate.
You seem so cool. You make me wanna lose it, but I was the fool. We went on a date, cause I can't skate, but I failed to see you were full of hay. But now I see that I don't really care. I know all in this world is unfair. Now only this time I would like to pray for you to go away. De eerste veelbelovende act dus in verband met het Versfestival Unlocked. Nou ja, het Nijs hier wel even verteld wat je al hier ambities had. Nog maar even naar Nije Wiek. Hoe laat speel je hem en waar speel je hem precies? Weet je met podium al? De tijd weet ik niet. Maar podium wel, Bolwerk Café. Tussen Ruben Heijn en Broken Brass Assembled In. That's all. Je kan het minder treffen. Ja, precies. Prachtig plekje. Ja. Okay. Succes jongens. Tot de volgende keer. Hey, ja, zeker. Tot de volgende keer. Nije Wiek en mij. Mail me maar even. Ja, helemaal. Mooi, dank u wel. Dames en heren, Unlocked. Jouw applaus. Ik ga naar een dame, heel simpel zijn, die hoeft maar te mailen en ze is welkom. Want ze is, de status van talent wordt voorbij, vind ik. Ines Timmer. Oh, dus ik heb nog geen talent meer. Dat is goed. Het weet je alle week mooi. Maar ik wijs tegen die snits. Dus. Wie een opzetje om naar iets positiefs. Nee, ik vind die fantastisch. Leuk dat ze best welkom. Dank u wel. Altijd op paard met meestal theaterstukken. Daar zit ik wel muziek in. En ze kennen we die act natuurlijk. Maar er komt op zo'n moment, denk ik, op zo'n punt soms in je leven. Dus denk ik, maar ik eens wat met muziek doen. Mijn mooiste noemers, jongen, best samen een beetje. Ja, dit kwam vooral terug The Voice. Want ik weer dus vriend Simmer bij The Voice Senior. En daar zong ik 2 dingen uit de zondag hier. En ik denk, goh, wat is dat toch fantastische muziek. En ik denk, wat soort mooi was om daar een programma mee geer te staan. En dan met 2 fantastische muzikanten. Peter van der Zwaag aan de piano. En Ietsen Peterson op bas en gitaar. Of gitaar en bas eigenlijk. En En we hebben dus 8 februari hebben we een soort van preview. Dus al hier nog heel nij. Spannend. Ja. En de 23 februari is weer Teacher. Dat is dan de officiële première. Ja. Best gewoon op een bank zitten en eens een keer in die herinneringen doken. En zeggen, wat vond ik leuk in die tijd en wat bloed heen je? Ja, dat ik. En wist wat het ik is? In de zondag jaren waren wij natuurlijk heel druk aan naar Ierold. En toen weer er voor oormateriaal eens haast geen tijd. Dus er is een heel soort lezenblum waarvan ik nou denk van, dat wil graag een keer. Jongen, het ben echt bucketlist songs. Ja. Vol het leven, hè? Ja, jong. Ja. Prachtig, toch? Dus zei het zelf wel even en list het aan een keer, Natural Woman. Met bent al soul noemers? Of? Nee, er zit ik folkachtige dingen in. Richard Linda Thompson. We hebben wat Stevie Wonder noemers en Judy Collins en van alles wat dus. Joni Mitchell natuurlijk. Ja. Ik begin ook met Joni Mitchell. Dat vind ik altijd mooi. Prachtig. Mooie noemers, mooie stem ik trouwens.
Ja, even, want gisteren heb ik nog wat theatraals maar kist het wel net litten, maar ik nog verhaal te vertellen. Ja, ik ken het litten, nee. Het is net alleen de vestjes, maar de bouwstukken verhaal omheen. Ja, want die sfeer in die tijd. Hè, ik ben blij dat ik nou net opgroeien hoog. Want, serieus? Ja, apart, hè? Ja. Maar goed, als sorry jeugd. Sorry hoor, sorry jongens. Vind je het te complex? Het is, ik snap van het internet juist te binnen en zo. Maar goed, ik denk dat het voor de jeugd wat makkelijker is. Nee, maar de zondag jaren wie een tijd vol idealisme en dromen en mogelijkheden en... En in de muziek werd eigenlijk alles ontdekt op dat moment. Hè? Ja, zeker. Ja. Toen jij er al begon, maar in jaren 20 weer gewoon typisch decennium. Ja, absoluut. En daarvoor weer in de 60 jaar natuurlijk de heerlijke hippie-tijd. En 20 jaar weer toch een tijd van idealisme en van protesten, van acties. En in de 20 jaar is ik jou het bleun zoals het nou is. En dat hebben we echt door de actiegroepen van die tijd te danken. En wie doe ik wel grenzen aan de groeiende Club van Rome, want ik heb het op een haven nog wel behandelen. Maar ja, dat weer er. En dat hangt net als een soort Damocles zwaard boven uw hollen. Dat is heel erg verloren nou natuurlijk. Ja. Het is de tijd van blijdschap en mij, maar kort dingen, communes en mierskip, ja. Is voor de straal, prachtig. Al hier in de vaststelling Natural Woman, Songs from the 70s, zit ik hem er even bij. Jorvert zal de Ierpringsjongen verzwaren in die zin dat ze daar in de Redbad-circuit dan te gast binnen. Komen we straks nog wel even op. En ik moet je meer zeggen. Dat is goed. Begist mij. Blue van Joni Mitchell. Oh, prachtig. Dames en heren, Ines Stemmer. Songs are like tattoos, you know I've been to see before. Crown and anchor me, or let me sail away. Blue, here is a song for you. Underneath the skin, an empty space to fill in. You know there's so many sinking, now you gotta keep thinking you can make it through these waves. Acid, booze and ass, needles, guns and grass, lots of laughs. Way to go. Well, I don't think so, but I'm gonna take a look around though. Hey, Blue, I love you. Blue, here is a shell for you. Inside you'll hear a sigh, a foggy lullaby. Here is your song from me. Dank u wel. Het tweede. Het is alweer nog heel fris, dus ik hoor de tekst er even bij. Het tweede nummer dat je van u zegt, dat is het titelsong van dit programma. En het heeft te krijgen met alle facelifts die ik net hoorde. Natural Woman. Looking out on the morning rain,
I used to feel uninspired. And when I knew I had to face another day, Lord, it made me feel so tired. Before the day I met you, life was so unkind. Your love was the key to my peace of mind. You make me feel, you make me feel, you make me feel like a natural woman. When my soul was in the lost and found, you came along to claim it. I didn't know just what was wrong with me, but your kiss helped me name it. Now I'm no longer doubtful of what I'm living for. If I make you happy, I don't need to do more. 'Cause you make me feel, you make me feel, you make me feel like a natural woman. Oh baby, what you've done to me, you make me feel so good inside. I just wanna be close to you. You make me feel so alive. You make me feel, you make me feel, you make me feel like a natural woman. You make me feel, you make me feel, you make me feel like a natural woman, like a woman. Dank u wel. Dank u wel. Als laatste het lied waarna Angela Groothuizen zei van, nou, ze maakt maar naar hoe, ze maakt maar waarom naar Friesland. En ja, dan niet zo half, maar dan even helemaal echt uit medelijden. Oh. Nee, het weer helemaal goed. Ietsen Peterson had de gitaar om. En Peter van der Vaag zit nog achter de piano. En het nummer heet You Don't Have To Say You Love Me. When I said I needed you, you said you would always stay. It wasn't me who changed but you, and now you've gone away. Don't you know that now you've gone and I'm left here all alone? Now I have to follow you and beg you to come home. You don't have to say you love me, just be close at hand. You
gone with just a memory. Life seems dead and so unreal. There's nothing left but emptiness. I've got nothing left to feel. You don't have to say you love me, just be close at hand. You don't have to stay forever, I will understand. Believe me, oh believe me, oh, you don't have to stay forever, I will understand. You don't have to say that you love me, just be close at hand. Believe me, believe me, believe me. Hey, dank jullie wel. Ah, heerlijk, heerlijk, heerlijk. Fantastisch. Het gaat al je los, dames en heren. 8 februari is de Redbadkerk in Jorwert. Ik voel het, ja. Is de echte geniet net te kikken, hè? Het is zo heerlijk. En maar Ietsen en Peter, het is de repetities ontnota. Het is gewoon, ik ga op vleugels, op wolken. Ja, het is ja, mijn 12 favoriete mannen op dit moment. Ja, dat maakt mijn eigen man net. Jeremy, die versiert sowieso niet. Peter, ik lieb dich trotzdem ganz dolle. Oh, zijn dat, ja. Ja. Hey, dit mag goed komen. Dus het is een soort van preview. Het is geen try-out de eerste keer. Dat stiert eigenlijk al heel ver. Gewoon lekker een leuke jongen. Ja, gewoon een heel leuke jongen. Ja. Iedereen is tegen welkom. 8 februari, 8 uur in de Redbadkerk in Jorwert. En de tweede? 23 februari is dan de officiële première, zeg maar. Ja. In de maanden in Tietjerk. En daarna moet de mensen maar even op mijn webstack zorgen. www.theaterinitiatief. En daar is een speellijst. Oh, een speellijst. Oh ja, dat maar op. Ze zitten niet te plannen. Ja. Maar daar zit het al hier wel op, ja. Mooi, leuk! Ja. Was het weekend nog optreden? Ja, snijdt. Oh, dat is fijn dat je het even vreest. Ja. Snijdt een midje, 12 februari, dacht ik, heel het oors, dat is mij, het zeert nou en dat we leefdesbrieven. Dat is een literair harkspul en dat we in het kerkje in Top en Twel uit Wellinger gaan. Het is Friestalig en het begint ook om 3 uur en dat is iets heel bijzonders. En toen horen we niet eens een onbestendig lawaai. Goed zo. Snijden een dus, maar dan is wat oors als deze. En dit weer de leden om die uitnodiging voor youth. In ieder geval Songs from the 70s. Er komt nog een hele speellist dus. Je gaat even op haar site. En oors dan mails mij maar even bewijzen of spreken. Wij houden altijd even trouw. Ines Timmer, leuk dat je wist. Jim, leuk. Ietsen. Peter, dank u wel. Dank u wel. Tot de volgende keer. Heel graag, Willem. Dank u wel, meisje. Succes. Allerbeste. Applaus, dames en heren. Van Ines. Ja! Ik heb wel even met Maaike praten toch even, want we gaan straks het komende uur sowieso alle talenten van het Versfestival. En daar had hij kunstbende, had hij heel lang bij de waan gehouden. Dus dat nog of net? Nou ja, eigenlijk stoet dat dit hier wel weer, maar ik zit dan in Nepal. Ik ben wat reizen. Ik ben weer aan het reizen en dus het net. Ja, ik vind het stiekem wel jammer, ja, want ik vind het leuk, hè? Fantastisch. Jonge talenten. Absoluut. En als just wat er uit voortkwam is natuurlijk, hè, een Treintje Oosterhuis, een Cresip. En ja, weet ik het, Jesser, ja, die ben natuurlijk een beetje passé inmiddels. Maar dat is het hier presenteert, volgens mij. Nou, ik denk alles bij elkaar wel 8 jaar nou al inderdaad. Ja, klopt. En ik vind wat ik het mooi aan kunstbenden vind, het zijn natuurlijk 8 verschillende disciplines, hè, expo, fashion, taal, dans, muziek, theater. Nou, eigenlijk alle creatieve componenten zitten erin. Dus maar krijg we best wel goed in. En des cruise die vrienden en die denkt ik ben goed in screw en in taal. Maar ik ken ik fantastisch jongen. Dan cruise je van beide disciplines in. Het mooie is, het levert zijn eigen product. Dus de kopieert net iets, maar dan leveren ze gewoon een eigen product aan. En ja, dan uiteindelijk in de finale in de Westergasfabriek in Amsterdam. En dan, ja, daar rol je mooi. Ik kom mooie dingen voort altijd. Prachtig. Ja. Het Zwerken, we joden hebben een Versfestival. Een een week in Snit, dat herkent dus wel ik van die kunstbende. Ja, zeker. Ja, en volgens mij zou in Holland bestiert kunstbende al iets van 30 jaar. Ja. En het houdt ik nog lang net op en dan moet ik vooral met rog in. Ja, jong talent hebben we nog. Het een namen natuurlijk, hè? Ja. Wordt ooit van die grieze muzikant meer, maar weet ik net. Nou, ik zou net de volle zitten, maar nee. Als we weer een kaal op een gegeven moment, ja, dat. Ja, dank je. Maar ze toch nog een sick ter compensatie horen.
Mooi, dan houden we direct voor me update horen. We praten straks nog even verder. Maak je die jongen goed. We zijn buis hier te gast in deze aflevering van Noorderwiel Live. Straks een uur lang alleen maar talent. Jong talent. Dus blijf lekker hingen. Radio, televisie, internet. Graag dadelijks. Wat is dat toch een heerlijk gevoel. Die strak blauwe lucht, dat zongende ijs, dat gevoel van romte, vrijheid. En overal die meesken op het ijs, die gezelligheid, die prachtige tochten. Maar ja, wat is toch wel lang lien, hè? En daarom is het deze week ijsweekend bij Omroep Friesland. Maar op radio, televisie en omroepfriesland.nl. De sfeer, het gevoel en die prachtige verhalen die we al zo lang missen matten. En één ding is nou al wis, de band komt op redens. Ga nou naar omroepfriesland.nl/ijsbaan en jou die zelfs op bij die buurtvereniging, familie of sportclub en win een kunstijsbaan van 1 dag. Ja mensen, het is er 4. Het is een complete ijsweekend hier bij Omroep Friesland. Omroepfriesland.nl/ijsbaan. Die beste deal waarin je vlier, vensterbeklein of cinnescherms, die bepaalt bij Lippenwonen Hielendal zelfs. In de beste dealdagen. Dagen stoot us uit en pak stoot die beste deal. Kom dan joet nog los in een van uw winkels. Ontgaal bij Lippenwonen of op lippenwonen.nl. 40 jaar lang was onderzoek doen naar de oorzaken van multiple sclerose mijn lust en mijn leven. Uiteindelijk willen alle MS-onderzoekers maar één ding: de oplossing vinden. Onderzoek doen vraagt veerkracht. Leven met MS nog veel meer. Dankzij donateurs van de Stichting MS Research zijn belangrijke onderzoeksvragen beantwoord. Toon nu uw veerkracht en help de nieuwe generatie MS-onderzoekers de laatste antwoorden te vinden. Hoe? Kijk daarvoor op msonderzoek.nl. Ik ben Dick Hoekstra, gepensioneerd MS-onderzoeker. Even weg met onze vliegbusreizen. 8 dagen Kroatië of Italië vanaf €499. 8 dagen Griekenland vanaf €599. Bekijk al onze andere vliegbusreizen op evenweg.nl. 24 uur dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op dij. Dorald Megens met het NOS-journaal. De 18 Nederlanders die vanwege het coronavirus weg willen uit de Chinese stad Wuhan komen waarschijnlijk morgennacht met een Frans vliegtuig naar Europa. Eenmaal in Nederland moeten ze uit voorzorg 2 weken in afzondering. Als hun huis niet geschikt is, gaan ze op een andere plek in quarantaine. De VS en Japan hebben vanwege het coronavirus voor heel China een negatief reisadvies afgegeven. Rusland heeft de grens met China gesloten en verder vliegen veel landen voorlopig niet meer op China. Tweede Kamervoorzitter Ariep heeft bij premier Rutte geklaagd over de manier waarop de Tweede Kamer wordt geïnformeerd over kabinetsbesluiten en plannen. In een brief schrijft ze dat de media vaak eerder op de hoogte zijn van beleidsvoornemens van het kabinet dan de Kamer. Dat vindt ze uit staatsrechtelijk oogpunt zeer ongewenst, zo niet onaanvaardbaar. Ariep wil dat Rutte de kwestie in de ministerraad bespreekt. Aan het eind van de ochtend heeft Brussel afscheid genomen van het Verenigd Koninkrijk als lid van de Europese Unie. Commissievoorzitter von der Leyen zei dat Europa vastbesloten is om na de Brexit een zo goed mogelijke overeenkomst te sluiten met de Britten. Er zijn volgens haar veel gezamenlijke uitdagingen en kunt volgens haar buren zijn en toch heel nauw samenwerken. Vanavond om middernacht verlaten de Britten de EU, maar tot 31 december praten de twee partijen nog over een handelsverdrag waarmee ze afspraken kunnen maken over onder meer invoerrechten en douanechecks. De mannenfinale op de Australian Open gaat zondag tussen Novak Djokovic en Dominic Thiem. De Oostenrijker versloeg in de halve finale Alexander Zverev uit Duitsland in 4 sets. 3-6, 6-4 en 2 keer 7-6. De door Thiem gewonnen derde set was een kantelpunt in de partij. Hij werkte in die fase op 5-4 2 setpunten van Zverev weg. Het weer bewolkt en in de loop van de dag vanuit het noordwesten weer kans op wat regen. Een graad of 11 is het. Ook morgen begint regenachtig, maar later kan de zon doorbreken. Het blijft met 11 graden erg zacht. En zondag verandert er weinig. Dit was het NOS-journaal. Ja, het komende uren. Noorderwiel Live zit dan helemaal in het teken van jong talent. Het snitsen om kritten wij graag. Nee, de badskippen, geef wij verder met het feestje hier. Noorderwiel Live. Wanneer je in Friesland en hebben je een stuk een keusgebied, blijf lekker thuis. Keusgebied Friesland biedt zondag in de weekend een gratis helje- en bringservice. Geef voor uw telefoonnummer naar kunstgebiedfriesland.nl.
Laatste kans voor code geel bij Keukenconcurrent. En dat betekent 50% korting op alle keukens en binnen 4 weken geleverd. Code geel, dat is echt ongekend van Keukenconcurrent. Keukenconcurrent, gegarandeerd de laagste prijs van Nederland. Kijk, tegen honden willen we niet kattig doen. Nee, maar van alle honden is de helft te zwaar. Sorry Max. Terwijl een gezond gewicht zijn leven een stuk leuker maakt. Is jouw maatje misschien ook een maatje meer? Kom nu naar Welkoop en laat je hond gratis wegen tijdens de hondenweegweken. En ontvang een gratis tennisbalwerper. Welkoop, verstand van tuin en dier. Op zoek naar originele kwaliteit CBD-capsules? Kruidvat helpt je. Met Lucovitaal CBD 5 mg one-a-day-capsules. Lucovitaal, krachtig en goedkoop. En nu alle Lucovitaal 1 + 1 gratis. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Omroep Friesland. Het is weer vrijdagmiddag, maar het weekend vaart door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast het varelkoor. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. En welkom bij het tweede uur van Noorderwien Live, het muzikale dwarsplein van Friesland. Het komende uur in ieder geval een heel soort jong talent hier in de studio. Had alles te krijgen en ik liet het poster zien van Osterbeeld behast in ieder geval van het Vers Festival. Ruben Heijn, Broken Brass, dus de grote jongens zullen meedoen. Is dat een bewuste keuze om dat te zetten, jong talent, maar dat mixen we echt wel met bands die wel verder binnen? Ja, zeker. Want wat wij smiddags ik doen, dan bieden we echt al je workshops aan. Ik on de jonge talenten. Dus met Broken Brass geven we de hele middag mooi. We hebben nou straks een heel leuk bandje, maar die komen smiddags ik. Dan geven we een soort workshop doen, geven we dingen uitproberen en dat soort dingen. Ruben Heijn, die komt ik een workshop Jan, dus die gaat mij bijvoorbeeld een lock bezig, met eigen nummers en zien wat eruit te hellen valt. Dus we proberen heel erg die, zeg maar, smiddags die soort van workshops te doen en dan jongens zien wat dat resulteert eigenlijk. Leuk dat hem extra 4 kregen had trouwens, die Ruben Heijn. Want dat is een landelijk jongen, ja, die volgens mij, ik weet niet of het internationaal wel doet, maar landelijk in ieder geval een groot artiest. En die komt toch even naar Snits om die band te helpen. Ja, zeker. Dus dat vinden we echt heel erg leuk. Ja. Die gaat er echt mee onder de slag dus noem eens luisteren. Ja, dus echt, smiddags binnen 2 uur al echt alleen maar bezig met songwriting en dat soort dingen. Jong talent. Is dat een speerpunt van jullie? Jong talent zoveel mogelijk binnenhalen, podium bieden. Maar ik kan me voorstellen dat het best moeilijk is met alle keuzes die de jeugd tegenwoordig heeft, om ze toch de cultuur wat bij te brengen. Ja, maar gelukkig hebben we in Friesland een cultuur van bandjes en cultuur van muziek maken. Dat merk je nog steeds? Dat merk je echt heel erg. Als je ziet hoeveel bandjes, je zult zo meteen wel zien wat een talent hier speelt. En het is juist voor ons natuurlijk op een festival dat je elkaar kan inspireren, dat je nieuwe dingen gaat maken met elkaar. Want dat is het thema van dit jaar. Zelf maken van muziek. Niet alleen maar spelen wat anderen al gemaakt hebben, maar zelf aan de gang. Ja, en dan dat doen 500 man mee. 500, ja, 500 deelnemers. Verdeeld over 6 podia, vanaf 2 uur tot middernacht, 1 groot feest. Ja, maar dat is het enige. Je moet natuurlijk mensen faciliteren in cursussen en lesgeven. Maar een podium is ook nodig, hè? Waar ze echt hun kunnen tonen natuurlijk. Ja, en hoe sta je op een podium? Wat doe je op een podium? Wat doe je niet op een podium? Hoort er allemaal bij. Een beetje muziek maken is 1, maar om het dan vervolgens over te brengen is 2. Ja, je moet gewoon meters maken. Heel veel meters maken als artiest. En dat doe je op het podium, dat doe je op een festival. En daar hopen we ze zoveel mogelijk en zo goed mogelijk bij te begeleiden. En dat is wel echt... dit wordt mijn eerste Versfestival, maar ik heb er heel veel zin in. Is dit een van de redenen dat je wel hier als directeur van het kunstencentrum gesolliciteerd hebt om daar naartoe te willen? Ik bedoel, omdat het zo breed is? Ja, ik had ook het makkelijker was geweest om gewoon een kaartje te kopen, want we zijn maar €9. Ja, dit is wat een werkelijke omweg. Ja. Eerst een brief schrijven, allemaal gesprekken, weet je. Allemaal heel serieus allemaal. Ja. Jasje aan zelfs. Maar ik heb me voorstellen voor jou in jouw functie ook heel uitdagend is om daar een enorm podium voor de jeugd te bieden. Ja, dat is waanzinnig, joh. Maar we hebben een theater. Die dynamiek is enorm, hè? Ja, het theater, poppodium, al die gasten. En dat, ik bedoel, alleen een kunstencentrum, daar red je het niet mee. Nee. Daar maak je het verschil niet mee. Maar wij maken het in Sneek, maken we het verschil omdat we het allemaal samen kunnen doen. Ik bedoel, Pieter Klaas zit hier nou en de bandjes die staan. En Kees die komt helemaal vanuit Noord-Holland hier naartoe. Omdat we geloven er allemaal in.
dat die jongelui verder geholpen moeten worden. En dat de telefoon, dat is een heel mooi alternatief. Maar daar kun je niet mee op een podium gaan staan. Dan krijgen we geen mooie muziek van. Ja, je hebt hele mooie apps tegenwoordig. Maar ik heb het liever dat ze hier zo spelen. En het wordt geen eenrichtingsverkeer. Want dat dreigt natuurlijk ook wel met podia dat het altijd maar op een podium staat en je hebt publiek en dat is het. Maar nu draai je de rol denk ik eens om. Ja, het is één groot festival. We hebben dikke 500, ik word steeds meer hoe langer ik praat. Ja, maar daar hou ik wel van. 405. Daar ben ik ook heel goed in. Ja, we hebben 1200 deelnemers. En 12 en 16.000 man publiek. Nee, het wordt wel ieder jaar een beetje groter. En dat is ook wat we willen. We hebben dit jaar ook, en ik ga hem toch even noemen, een heuse hoofdsponsor van het festival gevonden. Speedbooks uit kijk. Dus we hebben ook een Speedbooks podium. Nee, niet weer zeggen. Dan kijk ik dus met me. Oh, dan kijk ik ja. Mag geen Speedbooks meer? Nee, nou hou op man. Ja, ik kom straks weer bij je terug. Goed zo. Hij hoort van hoe doen. Nou, dat is ook maar 1,6 miljoen mensen in het programma. Ja, goed hè? Kees, bandleider of net? Ja, bandcoach. Bandcoach. Ah, precies. Ja. Wat had meer bands op het festival te staan? Waar ik bij betrokken ben, ja. Ja, Ananas neem ik op? Ananas natuurlijk. En ik doe nog momenteel, dit voor het eerste jaar, een heel leuk bandje met nog jongere jeugd. Waarmee we alleen maar eigen nummers maken. Okay. De Bee-Bunnies, die zijn er ook. Ja. Dus ik ben druk bezig. Ik doe nog een project samen met een collega, met Guus Pieksma, met jongeren van de internationale schakelklasse. Dus die zijn er ook. Ja. Maar eerst deze heren en er zit een dame bij volgens mij. Ja, klopt. En straks nog een dame. Klopt. Maar ik heb begrepen dat dit de boys squad heet. Het begon ooit alleen met jongens. Oh. En dan ze wilden er geen meisjes bij. Ja. Ze hebben zo druk met die meisjes. Dus 1 uurtje in de week zonder meisjes. Ja. Maar voor het festival zijn er wat trendbreuk. Zijn er wat meiden uit de familie die aanschuiven en meedoen. En dat bevalt heel goed. Het is erg leuk om die erbij te hebben. Ja jongens, er komt een leeftijd die begint famkes leuk te vinden. Maar goed, dat doet het misschien nog even. Stel die even voor, drummer! Simon Stro. Mooi. Stoer, hartstikke mooi. Hoe is het? Goed, ik heet Vigo. Hoi. IJzer. Indy. Jesse. Ik ren even om. Jordan. Thomas. Oké. Zullen we eerst maar even spelen? Ja, praten we dan alleen. Hoe heet het eerste nummer wat je hem doet? Cusco. Oké. Live in Noorderveen, Boy Squad.
de Boy Squad, maar nog maar één dame erbij. Straks ik nog maar een zangeres ook. Ja, meisje die wel komen. Komt er maar mooi bij. Nummer van Broken Brass Ensemble trouwens, dankjewel. Wat hebben we tipt, bedankt ervoor. Maar mooi nummer en dat zal morgen misschien ook nog spelen we terug de band zelf. Dus hartstikke leuk. Ben je daar lang mee bezig geweest om dit te oefenen? Ja, redelijk, ja. En dan echt, heb je dan ook nog een soort rolverdeling? Gaat dat vanzelf of moet je hem daar heel lang op praten met je nou? Nou, lang praten niet. Het is meestal klaar. Jawel. Oké. Goed, dag jonge dame, hoe is het? Hallo, René. Oké, leuk dat je erbij bent. Hey, is dit voor één keer omdat het Versfestival na je week is? Is dit een gelegenheidsformatie in dat opzicht? Nou, in principe wel, maar ik weet niet hoe het verder zou gaan. Als het een succes wordt. Ja, daarom. Jongst al lang? Nee, eigenlijk niet zo heel lang. Oké. Nee. En hoe komt het er dan bij om Wolt te jongen? Toeval? Best gewoon vregen? Nou, ik zei tegen Kees dat ik het leuk vond om te doen. Ja. Dus toen zei hij, nou wil je het eens een keer... Komt u maar. Ja. Oké, welk nummer geef je hem? Wat zei het? Ze speelt eigenlijk saxofoon, Willem. Oké. Maar ze is een beetje bescheiden, dat zegt ze niet. Maar doe ik het maar even. Ja, oké. Saxofonist en zangeres. Dat is een mooi cv. Ja, zeker. Welk nummer geef je hem aan? You Know I'm No Good van Amy Winehouse. Oh, vind ik altijd mooi. Dames en heren, live in Noorderwind, de Boy Squad! Meet you downstairs in the bar and heard you rolled up sleeves and just got t-shirt. You said, what did you do with him today? And sniff me out like I was Tanqueray. 'Cause you're my fella, my guy. Hand me your Stella and fly. By the time I'm out the door, you tear me down like Baltimore. I've cheated myself like I knew I would. I told you I was trouble. You
Takkum, Wieke dus, in Snits, in het kunstencentrum. Kun je hem onder oren, deze band dus met de gelegenheidszangeres erbij. Hartstikke mooi. De Boys Quartet, Jere. Amy Winehouse, eindig je net zoals haar. Jong Wollers haar, maar net zo eindig je. Ja, ik doe mijn best. Hartstikke mooi. Jongens, dankjewel. Tot de volgende keer. Succes, succes. Kijk, even een vraag. Begint het Simurg met deze leeftijd nog steeds traditioneel met de blokfluit? Of pakken ze het Simurg eerst de saxofoon of een hoorinstrument? Hoe zit dat? Nou, was het maar waar, hè? Ja, hè? Dat de laatste. Nee, dat is. Er wordt nog wel blokfluit gespeeld, maar met de algemene muzikale vorming, zoals het heet, dat is met 3 instrumenten. En dat is veel hipper en veel sneller en veel moderner dan dat vroegere. Binnen oren 10. Ja, zeker, gelukkig wel, gelukkig wel. Daar gaan wij mee natuurlijk, hè? Ja. Leuk dit, man. Dankjewel. Ja, Ja, super. Ja. Goed, dankjewel, dankjewel. Ja, jou maar eens een applaus, wat mij betreft. Ga er maar aan staan. Op die leeftijd die ik, waar ik hier tenminste net in de televisiestudio en de radiostudio mee denk te doen. Doe je Joshua zeker? Voor mij best er al helemaal klaar voor, of niet? Ja. Wat ga jij spelen? Groetjes uit Wenen en een melodie uit van Bach. En wat voor viool ga je daarbij voor? Wat is dit voor viool? Weet ik. Oké, dan ga ik. Hoi Anna. Hallo. Hoi. Wat is dit voor viool? Een gewone viool. Ja, zo ziet hij eruit. maar onder gitaristen weet ik, bepaalde merken die springen eruit of zwollen. Maar dit is gewoon Gewone. mooi. Speelt hij veel thuis? Hij moet heel veel oefenen van mij. Ja. Oh. Ja. En ook van de juf, hè? Ja. Ja. Maar vindt hij het zelf wel leuk? Heel erg. Hij is heel erg gelukkig. Ja, vind je het leuk? Mooi. Goed zo. Jullie gaan 2 nummers doen. Welke? Ja, we beginnen met Groetjes uit Wenen. En daarna? Een melodie van Bach, maar die speelt hij alleen. Ik ben heel benieuwd. Dames en heren, Joshua en Anna, live in Noorderwien. Joshua en natuurlijk mij de begeleiding van Anna. Dankjewel. Hoe vond je het? Leuk. Ja? En spannend, grote camera's erbij. Ja, een beetje. Ja. Ik kan me voorstellen, ik vind het wel hartstikke stoer dat je dit doet hoor. Vaak aan het spelen dus, thuis? Ja. Elke dag of om de 2 dagen? Maar je moet nog wat huiswerk maken, zeker voor school of niet? Nee. Nee? Je hebt geen huiswerk? Nee. Wat een leven. Kom je uit Sneek? Ja, ik speel in de Snake. Oké. Maar dan woon je niet? Nee. Oké, je komt uit een ander plekje in Friesland. Okay. En wat wil je later worden? Violist? Wil je in concertzalen? Wil je met grote orkesten op stap? Weet je nog niet? Ik wilde 2 dingen doen. Oh, 2 zelfs? Ik wil muziekleraar of zoiets worden.
En ja, iets met techniek. Misschien is het wel te combineren. Kom je eens weer? Oké. Succes volgende week. Ja. Dankjewel. Mooi. Dames en heren, Joshua en Anna. Mooi hoor. Ik ren nog even om, want nogmaals, het is een beetje de showcase van Nijweken. Dus het Versfestival in Snits. Alle cultuurpodia komen daar eigenlijk bij elkaar. Doe jou eens les, hè? Ja, klopt. Dus ik jouw drumles. Dus Simon die krijgt jij, dus die het drumles van mij. Hoe komen ze het zin bij die band? Is dat vergelijkbaar hoe het begonnen bent? Of is de jeugd toch een beetje oors qua instelling? Nou, we hebben over een paar weken hebben ik weer zo'n soort open day. Dus dan kiest gewoon de hele dag in de muziekschool kiest alle lokale binnen rennen. En dan kiest gewoon proberen. Ja. En de ene die weet al eigenlijk meteen dat ze drummen willen worden, zoals ik vroeger. Ja. En de oren die ben gewoon echt gewoon het shoppen eigenlijk. Dus dan proberen we een beetje te helpen van wat is nou eigenlijk die beste instrument en wat vind je leuk. Dat is het vooral. Hoe zit die jeugd? We mopperen heel wat aan. Dat werkt een beetje bij de oudere generaties natuurlijk. Zeker ik, ben 50 plus, doe nog net. We hebben die jeugd Maar hoe zit het in de praktijk? Vinden ze het leuk nog spelen? Of zitten ze inderdaad al je thuis achter de computer en bekijken het maar? Nou, het wordt steeds lastiger. Toch wel? Ja, het is echt heel moeilijk om een instrument te leren bespelen. Dat vergt zoveel terugzettingsvermogen. Dus ja, ik merk om mijn leerlingen en ik was ze zoveel de week. Dus dan is oefening eigenlijk het eerste wat uitvalt natuurlijk. Dus de drumles is meestal heel leuk of de muziekles. Maar dan moest thuis allinnig in die kamerke moest die een instrument pakken of moest achter dat ding zitten. Herhalen. En dan oefenen je. En dan, dat vroeger dan vliegende drumstokken ik door de kamer, want dan woe het net. En dan wil je boos natuurlijk. Maar je moet trog in en dat is echt oefenen. En dat wordt soms wel een beetje onderschat. Hoe moeilijk het eigenlijk is om, bijvoorbeeld op een viool, dat is hij is echt ongelooflijk. Hè? Dat is zo ontzettend moeilijk. En dan moet je gewoon echt inderdaad mee te smarten en je moet de oer niet stoppen. En dat is net altijd even makkelijk. Is het leuk om les te gaan? Ja. Ik bedoel, je bent zelf drummer met Broken Bars op een paard. Dan zit je hem op een heel heeg level. En dan krijg je niet eens hele liedje band of jonge band binnen. Ja, die echt nog letterlijk leren, man. Ja, klopt. Nou ja, ik vind die combinatie heel leuk. Ja. Dus door de weekend les aan en dan in het weekend ergens in het boetelon die eigen show spelen. Dus ik vind dat gewoon te gek om te doen. En dan, daar haal ik dan heel veel voldoening uit. Heb je ook een podium waar je kunsten op hebt vertoond of nog steeds vertoont? Of ben je niet zo van de instrumenten? Ik speel trompet. Kijk. Speel de trompet, moet ik eigenlijk zeggen. Ja, vandaar mijn vraag. Ik denk, even kijken hoe ver het is. Maar voordat ik hier zo'n ding in mijn handen gedouwd krijg. Ja, dat gaat zo. Jongens. Nee, ik heb ook conservatorium gedaan, trompet hoor. Dus Wat zonde dat je er dan niks meer mee doet. Ik pak hem af en toe er nog wel bij, maar niet meer op het niveau. Want dat is precies wat Pieter Klaas ook zegt. Je moet spelen, meters maken. En als je dat niet doet, dan gaat het op een gegeven moment, dan wordt de frustratie te groot en het niveau dat wordt een beetje minder. En dan moet je er ook anderen er niet meer mee lastigvallen. Dus laat mij. Maar conservatorium, dat is geen kattenpis. Nee, daar moest je echt wel hard voor oefenen, ja. Klassieke wereld of andere jazz? Welke hoek zat je? Ik heb klassiek gedaan, maar ik heb altijd breed gespeeld. Dus ook in bandjes en in salsa-achtige omgeving en van alles en nog wat. Ja, maar ik ben wel klassiek opgeleid, ja. Ooit de droom gehad om professioneel muzikant te worden dan? Ja, dat is een heel lang verhaal. Daar was ik ook heel snel weer mee klaar. Eén masterclass met jongens die nog veel beter waren dan ik. Oh, die ben een beetje ontmoedigd zelfs? Oh, nee. Gewoon realiteitszin heet dat. Ja. Oké. Ja, zo zijn de verhalen. Goed, nu lekker druk met in ieder geval volgende week het Versfestival, dames en heren. Mij zit er maar even schaamteloze reclame voor, maar daar steren we hier toch voor. We gaan staan zo op naar een hopelijk piepvrije... Hallo, een piepvrije studio. Ja, hij doet het. Ja, dat dacht wel. Dat is Martijn, de geluidstechnicus. Die is ik nog... stagiair. Hij moet... Daar vroeg je om. We beginnen even naar de break. Dames en heren, in de radio ga ik weer bekogelen mij. Omroep Gelderland Plopkappen. Nou, dankjewel. Wij gaan straks terug met het talent, want we gaan een aantal mensen achter de vleugel en mijn ukulele komt helemaal goed. Dus wat mij onbelangrijk graag dadelijk. Wil jij gemiddeld €300 besparen op je energierekening? Met de collectieve inkoop energie van Vereniging Eigen Huis krijg je samen de beste deal. Ideaal. Super. Dus doe ook mee en zeg straks ja op jouw persoonlijke aanbod. Ja. Of nee natuurlijk, want zo vrijblijvend is het. Schrijf je in op eigenhuis.nl. Vereniging Eigen Huis, sta sterker.
voor het eerst dineren met dit als achtergrondkoor. Elke reis zit weer vol eerste keren. Dus blijf ontdekken met de meer dan 2000 reizen van Kras. We beloven de beste prijs en omruilen is geen probleem. Kijk op kras.nl. Iedereen kan meedoen met de collectieve inkoop energie. Je hebt nog 6 dagen om je in te schrijven op eigenhuis.nl. Vereniging Eigen Huis. Sta sterker. Fit, vitaal en voordelig. Ga naar Trekpleister voor de vitamine en mineralen van Leefvitaal. Nu het hele assortiment 1+1 gratis. Trekpleister. Altijd meer drogist. Voor jou, ook online. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Straks terug bij de showcase van het Versfestival. Al je talenten dus, snits en omkrieten. Maar eerst het nieuws uit de provincie met Dieter Seijers. Boeren ben lulk op het Fries Verzetsmuseum in Ljouwert, omdat het museum een foto tentoonstelt van de veroordeelde dierenextremist Peter Jansen. De foto is te zien in een expositie over vrijheid. Jansen kennen we beter als de vegan streaker. De boeren ben lulk omdat Jansen nevens haar net voor vrijheid strieden. Zij zei ze dat hij de boeren kreeg de vrijheid in haar werk ontnemen wil. Het Verzetsmuseum had er begrip voor dat het thema gevoelig lijkt, maar wil de foto van Jansen net voor het heljen. Grutte zwargen bij meesten niet wenje in de buurt van Lietse Gosvjelden. Nevens haar regeling had zij minder recht op skiervergoeding als meesten die in de buurt wenje van het Grutte Gosvjeld in Greenslaan. Deputaire Hoogland die begreep de zwargen van de meesten, maar had wel vertrouwen in de onafhankelijke commissie die het naar de skeer zal. Terug met de meesten zwargen. Vanuit Friesland binnen wij daar woord met doen om te zien van wat kunnen de meesten van familie bewijs spreken daarin dus bij helpen kunnen omdat ik goed rond. Maar vooralsnog sluiten wij ons om bij die landelijke onafhankelijke commissie en het protocol wat erbij is. Het Verenigd Koninkrijk stapt Jood definitief uit de Europese Unie en die stap krijgt mogelijk grote economische gevolgen voor tal van Friese bedrijven. Want het is de vraag of er van Takomira nog wel vrij handel dreun worden in. Die gaan al hier een soort Nederlandse en Friese jerappels naar Groot-Brittannië, poortjerappels. En het is voor de bouwboeren hier van groot belang dat de handel met het Verenigd Koninkrijk teruggaan kan. Zei voorzitter Teun de Jong van het vakbond van Nederlandse ikkerbouwers. Wij hebben nu flinke export naar Engeland en dat Engeland die is niet zelfvoorzien, dus dat is zelf vrij blijven. Maar ja, dat zie je toch. Wij zijn ook wel gewend om naar een heel soort landen te exporteren die niet onderdeel zijn van de Europese Unie. Maar wat zien we dan wel? Dat er heel vaak hindernissen aan de grenzen komen. En hindernissen kosten geld. PvdA-wethouder Cor Trompetter van Smellingelaan had Jood zijn functie deadline. Ja, de deze mannen besluit de PvdA-fractie in Smellingelaan om het vertrouwen op te zezen in coalitiepartner ELP. Toen stelde Trompetter zijn portefeuille al ter beschikking, maar op verzoek van burgemeester Riepstra bleef er eerst nog in functie. Hij houdt nou op omdat er nevens hem te min draagvlak is voor zijn onbleeuwen. Trompetter is de tweede wethouder in deze bestuursperiode in Smellingelaan die zijn functie deadline. Dan het waar. De lucht is groen, we krijgen ruimwetter. Er zit een matige, vrij krachtige zuidwestelijke wind en het is een graad of 10. Morgen is het meest droog en heel zacht, 12 graden. S'nachts eerst droog, middags krijgen we ruim en het wordt s'nachts 9 graden. Collega melkveehouders, wij verkeer jou naar Kjellen en Kai in deze joerdijstige regelbrei. Gewoon op de Ljouwter veemerk verzels. Want we mogen nog altijd zelfs bepalen waar we ons oerstallig vee afzetten. Voor de rest wordt het wel voor ons regelen. Wees wies, veemerk Ljouwert voor de juiste prijs. Winterwaaropkomst. Dat water voor hen zijn als de eerste gewassen het loon oerkamen. Eerst wierden het maar een peer, maar nu stappen er winterduis in Friesland meer dan 1 miljoen gewassen om. Wat moeten we ermee? Wat doggen we ermee? En wat kunnen we ermee? Kom maar een peer. Snijn in Friesland ook. Winterwaaropkomst. Kijk, met Bolderman. 8-daagse vliegbusreizen naar Italië en Sicilië vanaf €599. Bolderman, voor vliegbusreizen en alle andere fantastische reizen. Aanbetaling niet verplicht. Kijk op bolderman.nl. Omroep Friesland. Morgen weer live. Wij willen de Friesland.
week lekker terug met het muzikale feestje te vieren. Joertes met het Versfestival. We horen een talent in de house. Straks al je nog solisten hier, maar ook nog een compleet koor wat ze optreden zullen. Dus daar ben ik wel heel nieuwsgierig van. En in het laatste hoorde trouwens nog Marcel Smit te gast. Hij presenteert Jong zijn nieuwste album. Kijk je hem alvast verklappen. We hebben hier nog in de studio, dus wat toch nog belangrijk. Het wordt gezellig. En we hadden ook nog een Metal Café. Van hem aan roept ik dat in Dokkum bij zo, maar het is in de Westrein. Dus ik zal voort even rectificeren. Van die man je binnen aan. Dan krijg je ruzie nog. Goed. Nou ja, kijk hier. It's. Leuk dat je er bent. Welkom. Dank u wel. Daar komt iets bij. Snits. Uit Snits zelf. Ja. En hoe lang speelt je al vleugel? Ik ben nou bezig met mijn zonde hier. Jeetje. Ja. En een bewuste keuze was om piano, vleugel, toetsen, nemen we het ook wel te spelen? Nou, dus doen altijd al een piano in huis. Dus zodoende ik dacht uiteindelijk, ik wil op les en zo wat. Beetje ontklooien dus? Ja, het begon mij een beetje klooien en nou is het serieus. Ja, het is een extra vleugel trouwens of helemaal een soort piano? Nee, gewoon een grutte. Ja, precies. Met toetsen, hoop ik. Ja, gewoon 88 toetsen, maar geen vleugel. Nee, klopt, ja. Kies mijn cape het. Nee, oké. Maar, zo'n heel bezig. Mijn les dus, neem ik aan? Ja, mijn les. Ik heb een jaarlijke pauze genomen, maar toen miste ik gewoon iets in mijn leven, dus toen ben ik weer begonnen. Echt met muziek bezig? Ja. Wat is de grote droom? Was je toch als pianist? Ja, ik wil terugbreken uiteindelijk. Ja. Dat zou het leukst wezen. Wat spelen ze vooral? Ik neem aan, als je in werken of best ook al Sofie dus de eigen vestjes makkest? Nou, zo nou en dan doe ik een poging, maar het is er nog net van kom. Dat is hartstikke jong, man. Covers van nou. Oké, er staan 2 nummers spelen. Wat voor nummers spelen doet generaal? Is dat een bepaald genre of doet het al die verschillende dingen? Vooral lounge. Ja. Lounge muziek? Ja, gewoon Norah Jones, Sam Smith, die kant een beetje op. Chill? Ja. Chill Sunday with It. Yes. Yeah. Welke nummers kies je aan? Don't Know Why van Norah Jones. Kijk. En I'm Not The Only One van Sam Smith. Zetten we het publiek, de hele studio even in de chill. Een beetje ondruut, dames en heren. Beetje chill. It's live in Noordwien. I waited till I saw the sun. I don't know why I didn't come. I left you by the house of fun. I don't know why I didn't come. I don't know why I didn't come. When I saw the break in it, wish that I could fly away instead of kneeling in the sand, catching teardrops in my hand. My heart is drenched in wine, but you'll be on my mind forever. Out across the endless sea, I would die in ecstasy, but I'll be a bag of bones, driving down the road alone. My heart is drenched in wine, but you'll be on my mind forever. Something has to make you run. I don't know why I didn't come. I feel as empty as a drum.
for better or worse. I can't believe you let me down, but the proof's in the ways it hurts. For months on end I've had my doubts, denying every tear. I wish this would be over now, but I know that I still need you here. You say I'm crazy, 'cause you don't think I've known what you've done. But when you call me baby, I know I'm not the only one. You've been so unavailable. Now sadly I know why. Your heart is unobtainable, even though God knows you kept mine. You say I'm crazy, 'cause you don't think I've known what you've done. But when you call me baby, I know I'm not the only one. I have loved you for many years. Maybe I am just not enough. You've made me realize how deep this hurt by lying and tearing us up. You say I'm crazy, 'cause you don't think I've known what you've done. But when you call me baby, I know I'm not the only one. I know I'm not the only one. I know I'm not the only one, no. And I know, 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 no, no. I know I'm not the only one. Fantastisch. Jong, talentvol, hier achter een vleugel zitten. Hij zet dan San Noemer, al is het de cover, maar toch even live, even Del, wie het helemaal niks te missen. Dus straalt het uit of gaat het vanzelf? Maar ja, dat zal in Holle wat oorzaak spelen had, denk ik, of niet? Ja, volle oefening, maar uiteindelijk gaat het vanzelf. Nou, hoe kan ik net doen uit te denken? Treedt vaak op of ben je nog vooral thuis bezig en aan het oefenen en aan het lessen? De laatste tijd wel. Ja, theater in een foyer, dat soort dingen. Oké. En had je dan ook nog les van zenuwen of valt dat wat daar? Nee, echt helemaal niet meer. Oh, lekker man. Heerlijk, goed zo. Wist al hoe letters mast? En welk podium? Het loungepodium bij de ingang. Ja. Hoe let, dat weet ik nog net. Oké. En dan wist ik nog net hoe volle speel je maakt? 20 minuten, Mike. Oh, lekker man. Ja. Yes. Succes alvast. Dank u wel. En komt ze erom? Zeker. Dus bij deze uitnodigen. Dames en heren, It's, ja! Pianist en zanger. Ik ren terug de studio in. Dan kom ik bij Esmee Oen. Mijn enorme ukulele. Heel groot, heel groot. Ja. Doe best hier alles, jij geweest? Klopt inderdaad. Ja, met een band. Met een band, ja. Ja, Blackout. Ja. Maar goed, en dat vind ik hartstikke leuk, solo. Ja. Is dit eng? Is dit gewoon eens een avontuur? Of denk je echt van, nou, waar wit? Het is iets heel anders, maar het heeft zijn eigen charmes inderdaad. Ja, we gaan het gewoon proberen. En waarom net een grote gitaar? Is dit een hele bewuste keuze om een ukulele te doen? Ja, ik ben zelf niet zo heel erg groot. Dus ik dacht, nou, laat ik iets kiezen wat bij me past. Oké. Ja, en het zijn minder snaren, dus het zou iets makkelijker moeten zijn. Nou, en het is een heel specifiek instrument. Hè? Ik bedoel, het had wel een heel eigen geluid, hè? Zeker, je onthoudt het. Ja. Covers, eigen werk? Allebei het meest eigen werk de laatste tijd. Oh, wat leuk. Ja. Dus was het om dat enge paard op te geven van eigen nummers. Volgens mij is dat weer enger dan covers nog, hè? Het is persoonlijker, ja. Het is kwetsbaarder, ja. Maar wel specialer daardoor. Je twee nummers dan? Welke? Can You Love Me and I'm Sorry. De studio is all yours. Dames en heren, Esmee! Why do I always want to move
always seen. Is it 'cause I've never been having this kind of feelings for someone like you? So I have to let you know that you show that you haven't loved someone before, and that's what scares me. So what could we be? And maybe you think that you know how to love, but let me tell you, dear, it can get rough. I know I love you, but can you love me? So let me see, can you love me? Can you love me? Oh, can you love me? Ooh, oh, oh, oh. Wanting you could be self-destructive, and I'm barely healed. But I have to be strong, 'cause I know it's wrong to choose your love over mine. But does that mean I won't give you a chance to let you try to live a romance? I know I love you, but can you love me? So let me see, can you love me? Can you love me? Oh, can you love me? Ooh, oh, oh, oh. And maybe you think that you know how to love, but let me tell you, dear, it can get rough. I know I love you, but can you love me? So let me see, can you love me? Can you love me? Oh, can you love me? Ooh, oh, oh, oh. Even if we might take this chance, what will happen to all our friends? Is it why they say that I should just walk away today? That we should just stay like we are now, and we'll be okay. Today. Ja. Zal ik nog even stemmen hier snel? Of, Als gestemd moet worden, moet je stemmen. Ik denk dat het wel goed is. Dan gaan we gewoon nog een nummertje doen. Deze heet I'm Sorry. Oké. Feeling all alone on a Saturday night, missing that kind of joy. My pain was just a few weeks old, so I already want a boy. So when we met on a Tuesday night and talked a little about our lives and all that stuff, I saw that you wanted me, and that made me want you. Be patient, everything will be a lot more clear. Just wait and see. You have to feel the pain and wait before you should go out and date. I'm sorry, but I can't love you, not even me, love. It was a mistake, one I shouldn't have made. So we have to let it go, boy. Can you play it cool, boy? I know it was wrong, but I just wasn't strong. I just wasn't strong. 2 weeks, yes, I thought about you, idealizing all these things, but letting us think that I could do this now, it really stings, wow. So that's why I called you on the middle of the day. I believe it was the first day when I told you about what happened to me, but hurting you is not my plan. Oh, be patient, everything will be a lot more clear. Just wait and see.
let it go, boy. Can you play it cool, boy? I know it was wrong, but I just wasn't strong. I just wasn't strong. My friends say it was a good lesson for me. I know it's true, but I don't want to see the look on your face. We talk a bit, so please, dear, can you quit? I'm sorry, but I can't love you, not even me, love. It was a mistake, one I shouldn't have made. So we have to let it go, boy. Can you play it cool, boy? I know it was wrong, but I just wasn't strong. I'm sorry, but I can't love you, not even me, love. It was a mistake, one I shouldn't have made. So we have to let it go, boy. Can you play it cool, boy? I know it was wrong, but I just wasn't strong. I just wasn't strong. Ooh, I just wasn't strong. Ja, ik ga er maar oorsteen. Ja, een ukulele. En dan ga ik gewoon staan met camera's erbovenop en radio. En dan komen er 12 mooie versjes uit. Dankjewel. Dankjewel. Jij dankjewel. Hoe is het met de band? Daar nog druk met dwaande? Zeker, we zijn ook met vers gaan we optreden. Oké, dus dat is een dubbele gig. Ja, zeker, klopt. Ja. Hoe lang meestal? Wist u dat al? Met de band een half uurtje, denk ik. Zelf mag ik 20 minuten. Op het singer-songwriter podium. Wat ik ook nog mag presenteren. Ook nog? Ook nog. Ja, drukke dag, joh. Zeker, maar heel leuk. Ja. Plan om daarin door te gaan qua muziek? Wil je ook opleidingen straks gaan volgen in deze wereld? Ja. Nou ja, opleiding misschien niet. Maar ik denk dat het hart het meest leert. Wauw, wat poëtisch. Maar ja. Dankjewel. Graag gedaan. Esmee, dames en heren. Ja, prachtig man. Ik heb Ivo, ja, ik ren nog even achter de bar en dan geven we aan naar de laatste van dit hoeren trouwens. Straks heb ik nog een compleet koor hier in de house. Fantastisch hè, die talenten. Ja, heel leuk. Heel leuk. Ja. Maar die in het lesje aan, ik hoop dat er plezier aan, of niet? Ja, zeker. Altijd er samen met die uitkomt. Dat is echt heel erg leuk. Ja. Kist merken dat er op Squal minder ruimte en minder tijd besteed wordt om muzieklessen te zien worden? Nou, het gaat nou eigenlijk... Of gaat het weer de goede kant op? Volgens mij gaat het echt weer de goede kant op. Maar echt die muziekimpuls en volgens mij wordt er heel soort muziekles doen op basisschool op dit moment. Bewijst ik maar weer dat je het moet faciliteren. Het komt niet vanzelf bij de jeugd vandaan. Hè? Nee, maar het begint natuurlijk gewoon toch op school. Ja. Dus het moet daar moet het gebeuren. Dus wij zijn ook heel blij. We hebben alle scholen in onze gemeente bedienen we weer met muziekles. En ja, daar moet het, weet je, zoals het bij alles gaat. Of het nou met sport is of met muziek. Er moet ergens een vuurtje gaan branden en dan moet je doorgaan. Maar je moet het onderhouden dus. Je moet het wel onderhouden. Daar is denk ik zo'n cultuurcentrum heel belangrijk in, denk ik. Absoluut, absoluut. Maar vanuit jullie worden al die lessen ook geregeld, zeg maar? Ja, dat doen wij ook allemaal. Ja. Een behoorlijke organisatie. Dat kun je wel zeggen, ja. Ik kan me voorstellen dat je niet meer aan je trompet toekomt bijna. Maar, nee joh. Blijf nog even zeuren, dankjewel. Goed zo. Ik ga naar de volgende dag. Reinoud zit al achter de vleugel. Ik maak je een prometer, inderdaad. Het is goed voor mij. Hoi, Reinoud. Hallo. Waar komst toe wij? Uit Sneek. Oh, best echt een snitser net. Niet echt, ik kwam eigenlijk uit Amsterdam. Oké, jeetje. Maar ik woon in Sneek. Oh, nou, uiteindelijk kwam het dus nog toch nog goed. Ja. Grapje. Maar, en hoe lang speel je al piano? Of toetsen? Wat zit je thuis op een piano of hast je een keyboard thuis? Ja, een soort van keyboard, elektrische piano. Ja, precies. Ja. En hoe lang doe je dat? Ik weet niet, 5 jaar of zo? Oh, nou, een hele tijd dus. Ja, inderdaad. En leuk om les te krijgen? Ja, ik vind van wel. Ja. Gewoon elke maandag, 20 minuutjes. Oké. Dat is wel te doen. En dan krijg je huiswerk mee natuurlijk. Ja, maar dat vind ik alleen maar leuk. Dat is geen straf? Nee. Oké. Wat speel jij het liefst? Zit je wat in de klassieke hoek of juist ook in de lounge? Verschilt heel erg. Maakt mij niet heel veel uit. Als je maar speelt. Ja. Vind je het moeilijk, piano, of juist niet? Valt wel mee. Oké. Sommige stukjes wel, sommige niet. Welk stuk ga jij doen? Solfeggetto. Ik ben heel benieuwd. Live in Noorderwind, dames en heren, Reinoud!
Ja, fantastisch. Net heel lang, maar wel indrukwekkend, maar ik zeg Reino. Dankjewel. Van welke componist wie dit? Een van de zoons van Bach, geloof ik. Oké. Ben je een Bach-liefhebber? Ja, Beetje Mozart, beetje dit. Ja. Ja, inderdaad. Ik vond dat je het fantastisch hebt gedaan. Dankjewel. Ja, bedankt. Jij ook volgende week? Weet je al hoe laat en hoe lang je mag? Hoe bedoelt u? Op festival. Op het festival? Ik ga niet naar een festival. Ga je niet op vers spelen dan? Nee, ik weet er eigenlijk vrij weinig van. Oké. Oh, hij speelt het net op vers festival? Nee, Lood net. Oh, jij niet? Nee, ik niet, nee. Oh, denk toch. Succes, tot de volgende keer. Ja, tot de volgende keer. Dankjewel. Ja, goed zo. Ja, nee, mooi dat we het weten. Wat zei je? Het is van alles krijgen familie, hè? Dus sommigen spelen wel, sommigen spelen net, sommigen lezen. Het past wel mooi bij Noordwien. Regina, we hebben een tijd hoe, dus dan kunnen we morgen nog even naar die poster. Oh ja, Winter Alversterre bandcompetitie. Ja, ik zit het even uitlezen. Hè? Er is het Ja, graag. 12 februari is Friesland Beweegt. Die organiseert de Winterfiets Elfstedentocht. Hè? Dus dat is de tocht der tochten op een fiets. Ja. En dat is zaterdag. Ik zil even over mijn tweelingzuster zil verslag doen op het diek. Die ze Erwin Bennen was weer achtervolgje. En dan is ze... Oh, dat drokke mandje. Ja, het wie wel leuk. Leuke meet and greet weer met hem. Ja, ik ga me wel wat op de hals hellen, maar dat is een ander verhaal. Heb me uitnodigen om met hem zo'n dalvecht tocht te doen. Dat is iets wat hij organiseert in Dalfsen. Maar ja, ik ben natuurlijk Dat is ik op een fiets of net? sportief, dus ik maak maar een pikken maar die mij op een fiets. Ja, nou, dan zullen we die wat conditie bijbrengen. Hé, toen had het tot 12 februari, dat is toch snij? Ja, dat is snij. En dan is er in de Blokkie Sport. Daar is de finish van de Alphenstarentocht op fiets. En dan hebben we daar een bandcontest. Ik heb allerlei verschillende bandjes, nog een bandjes. Het is van 12 tot 10 uur jongens. 9 uur is de laatste band. En het ben nog een bandjes. En het is allerlei verschillende genres muziek. Okay. Van Nederlandstalig tot rock tot de Dutch Shakin' Stevens, maar een rock'n'roll band nou. Dus, en Attic. Attic is een hele leuke jongere band, jonge famkes. Nou, en Doma is het aan het eind van de rit uitkiezen wat er in Noordwien komt. Oké, nou, ik zal eens even een videootje. Ik maak je een paar leuke filmpjes van die. Ja, graag. En ik dacht, nou, dan kunnen we dat zo mooi even regelen. We gaan alles even op een richtje. Kom er snij dus, van 12 uur mikjes tot jongs. Tot jongens 10 uur, dus 9 uur is de laatste band. En waar spelen ze dus? In de Blokhuispoort in de Bak. In het kader van de Winter Alversterre tocht, die ik nog snij de hele dag is dus, blijkbaar. Ja, precies ja. De Wenzink Winter Fietsafstarentocht. Dank u wel. Nou, that's it. Ik hoop dat je me het al hier volgt. Net stenen met het heen. Goed. Wij krijgen straks nog een heel soort mensen hier. Een compleet koor zal hier optreden. Marcel Smit, die verbond met zijn eigen album. Klassina je er nog. We gaan nog een metalcafé in de Westreen. Maar eerst het Nijs. Graag dadelijks. Wat is dat toch een heerlijk gevoel. Die strak blauwe lucht, dat jongende ijs, dat gevoel van romte, vrijheid. En overal die meesken op het ijs, die gezelligheid, die prachtige tochten. Maar ja, wat is toch wel lang lien, hè? En daarom is het deze week IJsweekend bij Omroep Friesland. Maar op radio, televisie en omroepfriesland.nl. De sfeer, het gevoel en die prachtige verhalen die we al zo lang missen matten. En één ding is nou al wis, de band komt op redens. Ga nou naar omroepfriesland.nl/ijsbaan en jou die zelfs op bij die buurtvereniging, familie of sportclub en win een kunstijsbaan voor 1 dag. Ja mensen, het is er 4. Het is een complete ijsweekend hier bij Omroep Friesland. Omroepfriesland.nl/ijsbaan. Zoek je een unieke groepsaccommodatie voor een vrienden- of familieweekend? Groepen.nl. Honderden accommodaties voor kleine en grote groepen. De ideale plek voor het hele stel. Groepen.nl. 40 jaar lang was onderzoek doen naar de oorzaken van multiple sclerose mijn lust en mijn leven. Uiteindelijk willen alle MS-onderzoekers maar één ding: de oplossing vinden. Onderzoek doen vraagt veerkracht. Leven met MS nog veel meer. Dankzij donateurs van de Stichting MS Research zijn belangrijke onderzoeksvragen beantwoord. Toon nu uw veerkracht en help de nieuwe generatie MS-onderzoekers de laatste antwoorden te vinden. Hoe? Kijk daarvoor op msonderzoek.nl. Ik ben Dick Hoekstra, gepensioneerd MS-onderzoeker.
Bij Lotto kun je al voor €2 miljonair zijn. En deze zaterdag staat de Lotto-jackpot op €3,7 miljoen. Dus speel ook mee. Je hebt nog tot zaterdag 6 uur om je lot te kopen. Ga snel naar de winkel of lotto.nl. Laat je lot niet liggen. Lotto, spel van Nederlandse Loterij. Speel bewust, 18+. 24 uur Dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Dit is Jeroen Tjepkema met het NOS-journaal. In Duitsland is een Nederlander opgepakt die explosieven in zijn auto had liggen. De politie denkt dat de man van 25 die wilde gebruiken voor het plegen van plofkraken op geldautomaten. De Nederlander liep gisteravond laat tegen de lamp toen hij tijdens het tanken werd gecontroleerd door de Duitse politie. Na de vondst van de explosieven werden het tankstation en het wegrestaurant ernaast ontruimd. Ook werd de snelweg afgesloten. Pas nadat specialisten van de politie de explosieven een paar uur later onschadelijk hadden gemaakt, werd alles weer vrijgegeven. Een echtpaar wordt verdacht van grootschalige oplichting van telecombedrijf Ziggo. Ze zouden met valse gegevens telefoniepakketten hebben besteld. Daarmee belden ze 0900-nummers waarmee ze tegoedkaarten konden opwaarderen. De torenhoge telefoonrekeningen die daardoor ontstonden betaalden ze nooit. Ziggo liep daardoor €330.000 schade op. Het stel wordt ook verdacht van witwassen. Ze moeten in april voor de rechter verschijnen. Een man uit Delfzijl wordt verdacht van soortgelijke fraude. Hij zou Ziggo voor ruim 1,5 ton hebben opgelicht. De 18 Nederlanders die vanwege het coronavirus weg willen uit de Chinese stad Wuhan komen waarschijnlijk morgennacht met een Frans vliegtuig naar Europa. Eenmaal in Nederland moeten ze uit voorzorg 2 weken in afzondering. Als hun huis niet geschikt is, gaan ze op een andere plek in quarantaine. De VS en Japan hebben vanwege het coronavirus voor heel China een negatief reisadvies afgegeven. Rusland heeft de grens met China gesloten en verder vliegen veel landen voorlopig niet meer op China. De mannenfinale op de Australian Open gaat dus zondag tussen Novak Djokovic en Dominic Thiem. De Oostenrijker versloeg vanmiddag in de halve finale Alexander Zverev uit Duitsland in 4 sets. 3-6, 6-4 en 2 keer 7-6. Het weer bewolkt en in de loop van de dag vanuit het noordwesten weer kans op wat regen. Het is een graad of 11. Ook morgen begint de dag regenachtig, maar later kan de zon doorbreken. Het blijft met 11 graden erg zacht en zondag verandert er weinig. Dit was het NOS Journaal. Ja, we gaan eens lekker terug bij Noorden weer live. Mijn compleet jongere koor hier. Er komen weer musical stemmingen. Marcel Smit zal optreden en Klaasien is nog de gast. En we gaan houden een Metal Café op een Westtrain. Maar eerst de reclame. Dan ben wij er straks bij Noorden weer live. Even weg met onze busrondreizen. 8 dagen Ierland vanaf €599. Portugal vanaf €499. Of Oostenrijk vanaf €399. Bekijk al onze andere busrondreizen op effenweg.nl. Sunny direct. Badkamer, het toilet, regendouche of een closet. Ja, het kan allemaal bij Sani direct. Sani direct. Direct wat je zoekt. Direct de laagste prijs. Bij iWish vind je voor elk moment de perfecte bril. Voor achter je beeldscherm of voor in je vrije tijd. Daarom krijg je nu 2 brillen voor de prijs van 1. Kies uit al onze topmerken. iWish, laat je zien. Sani direct. Complete badkamers voor een vaste lage prijs. Nu met gratis Groen regendouche. Wij zijn de Volksbank. Nog nooit van gehoord? Dat is niet zo gek. Wij zijn het moederbedrijf van SNS, ASN Bank, Regiobank en BLG Wonen. Ah, die ken ik wel. Ja, samen investeren we in een beter Nederland. Zo zorgen we met BLG Wonen voor dat bijvoorbeeld ook starters een woning kunnen kopen. Ja, dat is ook wel hard nodig. Daarom. Wij heten niet voor niets de Volksbank. Beter voor elkaar. Kijk maar eens op devolksbank.nl. Oké, dat zal ik doen. Nu bij Blokker. Fris en duurzaam het voorjaar in. 30% korting op BK-pannen bij inlevering van je oude pan. De BK-wisselweken. Kom naar de winkel of kijk op blokker.nl. Blokker heeft het in huis. Last van eczeem? Gelukkig is er Graham's eczeemcrème. De natuurlijke crème die eczeem behandelt en verlicht. Graham's, het natuurlijke antwoord op eczeemklachten. Koop Graham's eczeemcrème nu bij Ethos en Bol.com. De BK-wisselweken met 30% korting. Blokker heeft het in huis. Hey buurman, hebben jullie nou ineens nieuwe kozijnen? Ja, klopt. Mooi hè? Van Belisol. Ze zaten er echt zo in. Nou, prachtig hoor.
Staat echt stoer, dat zwart. Ja. Wat dacht je? Ik pak even goed uit? Nou ja, je kent me toch, Linda? Als ik iets doe, doe ik het goed. Zeker. Al meer dan 40 jaar kozijnen en deuren zonder zorgen. Omroep Friesland. Het is weer vreemde maar het weekend vaart door. Maar noordenwind beginnen, ja dan haast het voor elkaar. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noordenwind live, Noordenwind live, Noordenwind live, bij Willem de Vries. Zo, dank u wel. Maak de microfoon even lenig. Dames en heren, mijn spreekmicrofoon is kapot. Compleet sloopt, dus ik moest even afwachten tot het koord klippen. Ga maar lekker zitten nou. Je hebt soundcheck, wie fantastisch. Dames en heren, om de thuis al mij krijgen, microfoon weer kapot, dus ik jat even hier van de zangeres. En straks een compleet koor hier. Ik ga naar Marcel Smit, maar ik zit onder een koordenfest. En ik kom net bij hem in de buurt, dus ik zal even zien naar Martijn Steun en toeverlaten of wij daar nog een soort van presentatiemicrofoon van krijgen kunnen. Geen idee dat hij soms met live shows. Marcel zei, kijk dat de lever wat afstand van me hoort, dat snap ik wel. Dat ik wat een dreigend mannetje soms. Heb je hem? Ik hoop het. Ik bedoel, tuurlijk. Ik zit even in een Dolf. Test. 3, 2, 1. Even zien dat die orenmicrofoon. Hallo. Ja, oké. Ja, dankjewel. Wat zei ze? Even. Ja, hij een technische hoel is. Oh, wel let maar zitten. Jim, praat er maar even. Ja, nee, wat? Ik ga de piano even op de monitor zetten. Als je even speelt, dan ga ik hem op de monitor zetten. Ken ik dan lekker in Marcel of net? Mooi, dan ken ik in Marcel. Goed, zo werkt dat bij een live show. Maar ik zag in Marcel of net? Dit ga ik altijd live, ja. Doe best hetzelfde net, dat is die aura. Ja, dat is het, jongen. Dat is wat bedreigend misschien. Dat komt wat bedreigend door, ja. Marcel Smit, leuk dus de best. Jong, vandaag denk ik een belangrijke jongen, want in Bayern 16 nijste album presenteren. Het begon al in mijn muziek, toen weer meer muziek en dan toch, ik doe er maar gewoon een woord bij. Nog meer muziek. Ja, nou, ik ben heel creatief. Ja. Maar op titels, dan weet ik gewoon net zo vol te bedenken. En doe ik eens wel een nummer van het album pakken. En dan zeggen ze van, dat wordt dan de titel van het album. Maar dan had het maar, dat vind ik een single eigenlijk, wieso? Dus het is op een gegeven moment is dat begonnen en zal ik ook maar wat verder. Ja, noem maar voor jou, dat wordt nog wat. Nee, nog meer mooie muziek of zo. Nog volle meer muziek. Nog volle, oh ja, dat is ik zo. Ja, en voordat ik echt voortgaan, zeg maar, dit wist je laatste muziek. Er wordt een best of. Nou goed, even naar het album. What's the story? Nou, what's the story? Het is een heel lang verhaal. Het ben 12 versjes. Er is een prutte tier die zit in. Er is een hele prutte, hoe moet het zeggen, om alles te schroeven natuurlijk. Hè. Ik kan net op een knopje drukken voor een goed versje, maar dat is wel echt voor werkje. En als dan die 12 versjes in beeld haast, in zicht haast, van dan was dan uiteindelijk door aanworst. En dan komt dit uit. Ja, dan ben ik heel tevreden. En dan moest alles nog inkleuren, dan moest alles nog opnemen. En, maar de nummers had in principe zelf alleen eens kunnen? De band heeft 5 covers, oerzettingen op het album. En dat zijn meer nummers die uit het Friesikana-programma komen. En dus dat is het theaterprogramma. Dus dat zijn Amerikaanse bestaande versjes waar ik een Friese tekst op schreeuwen. Zeg maar. Zo is het zien. Straks praten we verder over het album Jong de presentatie. En er komt nog een hele tournee, jongen. Bij een aantal Friese kerken. Daar zullen we ook nog even over praten. Want een van de vereniging Oude Friese kerken is hier gewoon wijzig. Nou goed, dat komt aan al wel. Maar eerst maar even het eerste nummer. Als het worst. Dus dan ga ik wel even op afstaan. Dus dat is die net wat vrij uit spelen. Ja, dan ga ik het luisteren. Hoe heet het eerste nummer? Het eerste nummer is een vrij persoonlijk nummer. En ik denk dat elk was zo'n plakje had. Wieso? Dus voor mij is het ergens zo'n kanaal bij de Westrein. En wij als jonkje graag kaamst. En wij nog eens komst, dan zei ze van ik maar mijn hol even leeg ga. Dus on het kanaal. Marcel Smit.
Mijn dobber schaat daar vaak onder water. Ik kwam er al voordat ik zwemmen kon. Dat dacht dus net omhoog als volle letter. Al wist ik dat op mijn plak worden zoen. De stijger was het jerken van mijn vrienden. De joden in u zelfs en in ook. En het bootje werd die urenlang in dreunen. Bracht u zijn tensen ont de hemels door. Ik ging nog gauw eens even naar mijn plakje. Dan kom ik dus de een kanaal. Zat te trainen in het zwierte water. En vogels dit net vregen naar het verhaal. De eerste dop, die gierde van de flessen. Tuutje, badje, watel vrij gauw meer. Filters bleunen meestal in het pakje. Mijn stoert maar wie het spultje, hij is al klaar. Mijn fiets, mijn brommer, zelfs mijn eerste auto's. Stiene dagen ongeveer parkeert. En op dat plak waar ik nog wil zezen, had ik een heel soort levenslessen leerd. We gingen nog gauw eens even naar mijn plakje. Dan kom ik thuis, er in een kanaal. Zat te trainen in het zwierte water. En vogels dit net vregen naar het verhaal. Dan is de kap leeg en ik werd vierde. Vierde in die hudde grote braaf. En waar hoe langer ik daar ben meer lang je. Nee, dat jonkje wat af van het visje had. Ik ging nog gauw eens even naar mijn plakje. Dan kom ik dus erin een kanaal. Zat te trainen in het zwierte water. En vogels dit net vregen naar het verhaal. Nee, vogels dit net vregen naar het verhaal. Marcel Smits, jong nogmaals, de eerste uitrekking van zijn nieuwe CD, nog meer muziek. Even de album, wat staan er ook nummers op die we al kennen van de radio, die we al draait, ha? Femke had de oranje dagen elke dag een nummer van het album draait. En dan juist ik hoe het zeg maar, op het album klinkt, want ik speel ze van jongens dus alleen nog op mijn gitaarke. Maar op het album ja, dan had ze het onkleid. En dus er zit pedalsteel, banjo, bas, drums, er zit van alles bij. Leefde en Whisky. En de Waarden, wie al singles als voor in het album die al uitkwamen binnen. Ja. En dus die hebben we al een beetje jaren gekend. Dus die hebben al in de Friske Top 100. De de Waarden is die erin. Ja. En dus, ja, dus die dus zo'n eigen nieuwe nummers op. En 4 oorzettingen dan uit die Friese show. Waar haal je mij die in op het album? Nou, mijn vaste muzikant van de hele handel. Dus Jelmer Hariksma, Wander van Duin. Ruben Soer op drums. Johanna Hamstra op banjo. En ja, Wander die speelt van alles wat in. André Sommers, dat is de pedalsteelspeler uit de band van Whalen. Die mocht ik even van hem lenen. Dus die had even wat inspelen. Joost van Es, viool. En ja, Karen Ellie mee, achtergrondkoor. Dus fantastisch goed opname terug Martijn, die jongen die er af en toe wat in beeld. Oh, die stagiaire hier. Ja, die stage erin. Ja. Nee, ja, grapje. Dan moet me ophoren straks. Ik denk mensen echt dat hij een stage erin heeft. Ik vind het nou ook bij mensen. Dus sorry daarvoor. Ja, ja. Ja. Maar een heel project dus. Het is echt een heel project. Ik denk dat mijn vrouw ook wel blij is dat het uiteindelijk horen is nou. Dus ja, er gaat zoveel tijd in zitten, er gaat zoveel
Ja, het doet trouwens gewoon alles in zijn album. En ik wil gewoon alles puur doen. Regine Forte, wie ik nog vergeten, het strikwoord. Ja, dat is juist mooi. Maar dan praat ik nog in trouw. Hey, even nu, is het een heel persoonlijk album? We moeten horen van stoere verhaal. Hey, de whisky zegt wel net niet echt drinken, denk ik. Nee. Mijn maat. Ja, precies. Ja. Maar ik heb de woorden is wel weer voor jou. En krijg was toen spelers, dan gaat het meer over de jeugd en dat is een vers plakje haast. Wisselt het wat door, stoere verhaal en aan de andere kant ik word dat persoonlijk? Ja, er zitten een paar dingen in die ben echt autobiografisch. Dat vind ik mooi om te doen. Maar er zit bijvoorbeeld ook een murder ballad op en dat is echt pure fictie, weet je wel. Maar toch is het mij weinig woorden zo'n groot verhaal brengen. Ja, en hoe dat een onkleid is, de juiste lapstealing van Jalmar Harris, maar de juiste die gevangen en ja, te gek opname. Fantastisch. Welk nummer kies je? De woorden. Daar ben ik altijd voor. Dames en heren, Marcel Smit. Er is een kriete in Friesland, wat een weg er ben bloeit. Wat op een beenbal, een twam bij graag groeit. De meesken ben rustig, zo de kat uit de been, maar stiert de kat op de grond. Ze kleef van die steen. Er is een kriete in Friesland, er zit de handel in bloed. Alles is daar te keer, praten kinderen daar goed. Laat wel iets mezelfs baas, dan groot voor hun oor. Wat ene net kind, dat komt daar voor ook goed. Neem me mij naar de woorden, daar wat ik het liefst ben. Naar het loon van mijn orden, daar krijg ik een goed zin. Breng me weer om naar het plak, laat het lippen me voelen. Neem me mij naar de woorden, naar mijn buitengrond. Er is een kriete in Friesland, roen onverneemd. Op het zand tussen pingo's ontkomt haar niet. Van jaren en seizoen, het jaren weer. Zonder nijzer te worden, krijgt de krant pas weer. Neem me mij naar de woorden, daar wat ik het liefst ben. Naar het loon van mijn orden, daar krijg ik een goed zin. Breng me weer om naar het plak, laat het lippen me voelen. Neem me mij naar de woorden, naar mijn buitengrond. Er is een kriete in Friesland, ze smoek en zaken. De singles mij elsen, had al jaren saasten. De spitkeet het fan, ze binden net meer. Maar het werk bij de boer is nog heel diep net clear. Naar de woorddansjes gaan, de scherrionsjes waarom. Is maakt vast, een gasmaat van het land. En wat hier vraagt, ik keer nog kom. Ik bloem een deel van die woord, ik kom altijd wel. Neem me mij naar de woorden, daar wat ik het liefst ben. Naar het land van mijn orden, daar krijg ik een goed zin. Breng me weer om naar het plak, laat het lippen mee voelen. Neem me mij naar de woorden, naar mijn buitengrond. Neem me mij naar de woorden, daar wat ik het liefst ben. Naar het loon van mijn orden, ik ook zelfs niet meer ken. Wil ik weer om naar het plak, met het lippen mee vol. Neem me mij naar de woorden,
Lees me daar in de grond. De woorden zit dus op het nijalbum van Marcel Smits. Asus draai ik nog een noemer. Maar dat is dan de clip van de nieuwe single. Zou ik het aan wil nemen, hè? Berenburg. Ja, dat is ook wel een heel dingetje. Want dat de jongen die het origineel skreun had, David Lunning, komt 9 weken te spelen in Bakkerveen. Want dat is dus hier uit het Friesikane-programma. En ik ga hem toen vragen. Ik zei, David, nu wie het alleen wie de reactie in Nederland. Would you allow me to make a Frisian song of that? En dat vond er hartstikke mooi. En WDO Joustra vond het ook een leuk idee, dus die doet er ook nog aan. Dat ik misschien net. Nee, Dwaan. Sorry. Er is ook nog Sonnema en er ben al je en nog volle meer. Hoor, Berenburg. Ja. Maar nee, in ieder geval, dus het is wel een heel project worden. Er is een clipmaker, Trojasse Pasma, een animatieclip, waar is heel wat oors dan wat ik hier. En daar zitten al die leuke dingetjes in, al die lietse grapjes. En dat is echt fantastisch. Ja, geweldig hoor. Wat een verhaal. Een plaat uit mijn complete tournee. Het is wat uit de hoorn. Dat kun je wel stellen. Ja, dat weer Stichting Oude Friese Tjerken, die benaderen me. En zei, wie bestien dat wie vorig jaar dus. En Joke Ezirek en die benaderen me en zei, Marcel was toen het cadeau worden, want wie bestien 50 jaar. Toen zei ik van, mag ik uit een doos springen? Ja, streekje erom. Streekje erom. Nou, ik zei dat ik wel zitten, weet je wel. En toen zei ze, nee, het gaat erom dat stoptrace. Nou, dat weer dan een beetje, ik dacht van, oké. Dus, nee, natuurlijk hartstikke leuk. En het zo eerst 8 keer. En daar kwam Samper de reactie op. En binnen het 16 gratis toegankelijke optredens, want het werd onbeen tot de Stichting Oude Friese Tjerken. En van jongens die bij in een van de mooie tjerken. Ja, prachtige locatie. Prachtige locatie. En een van de gruttere locaties in het begin van de tour. Dus daarom hebben we de uitdrukking van het eerste album, dus ik in bij hem. Dus ja, al met al hebben we dus het albumpresentatie koppelen, zeg maar, om die hele tour. Dus ik denk dat het een heel mooi project wordt. Ik ga het zin aan. Ik kan me voorstellen. Kom maar weer waarom, want dan geven we die clip, de single, ik draaien. Joke Bakker van de Stichting Oude Friese Tjerken, die is hier 50 jaar. Dat is een mooi feestje. Ja, prachtig feest. Vier je dat nog alleen met Marcel of geef je nog meer dingen ervan? Nee, er gebeurt van alles dit hier. Ja. We beginnen maar een symposium in maart, want dan is officieel dat we 50 jaar besteden. En er binnen al die excursies. Er is een feest van de vrijwilligers. En die podiumtour is wel een heel mooi iets, want dat zijn 16 concerten en die zijn gratis voor de mensen in Friesland om te bezieken. Hoeveel tjerken vallen er intussen onder die stichting? Wij hebben 52 tjerken. 52? Ja. En het groeit ook nog steeds, denk ik, hè? Ja, dat zal ik groeien blijven. Ja, totdat ze al jaren net meer broek worden voor werd ze ooit verbouwd binnen natuurlijk. Maar die omslag ga je maar als stichting in ieder geval wel meemaken, die hele ontkerkelijking. Maar we die tjerken hierin liggen en er moeten oren functies voor komen. En dat proces is eigenlijk nog steeds gaande. Ja, dat is eigenlijk vaak de reden waarom het tjerken sinds maar in de aanbieding komen. Door de secularisatie. En wij proberen daar naar je bestemming aan te gaan. Ja. Dus die tjerken worden onderhouden, die worden gerestaureerd als dat nodig is. En er wordt tot in de eeuwigheid alles terug uit op past. En uw 250 vrijwilligers, de lokale vrijwilligers in het dorpen, die zorgen ervoor dat er wat gebeurt in die tjerken. Een protoculturele podia erin? Ja, we nemen het wel het grootste kleine podium van Friesland, want het zijn toch 52 podia. En het zijn al die prachtige podia, want elke tjerk is weer oors. Er zijn hele lietse tjerkjes, er zijn hele mooie grote tjerken. Dus mensen in Friesland moeten hun er van bewust wezen wat er al in het mogelijk is in die tjerken. Ja, maar ik had het idee dat een groot deel van het publiek het wel weer te vinden staat. Er gebeurt een product, theater, muziek, van alles, hè? Ja, de mensen krijgen lopen er aardig in. Ja, kan altijd beter. Ja, dat is weer. Ja. Fan van Marcel of net? Jazeker. Ja, natuurlijk. Jazeker. Nou ja, was nog je merkt natuurlijk. Hartstikke mooi. Had het album al gehad of net? Ja, we hier een vliegende weekend de aftrap van de podium. Ja, in Dedgem, hè? In Dedgem. En ik had er ontzettend van genoten. Dus ik zou zeggen, mensen kom naar die concerten daar, want het is net te verzitten. Ik nog vergeet. Dankjewel, Joke Bakker. Er komt dus van alles nog vanwege die Stichting Oude Friese Tjerken 50 jaar onderwijs. Ik neem ze even heel snel. Dedgem, Baaium, omdat ik van die mooie namen binnen. Fijnsum, Zwichum, Huzumdorp, Holvert, Verwoorden, Britsum, Haskerdijk, Oltertep, Zwijns, Sint-Japik, Jorwert, Kwartenhem, Terband, Blessem. Wat een mooi listje. Best in al die plakjes alles een keer west of zit er voor ik nog weer naai intussen?
Er zit van mij ook nee tussen, want ik werk nog nooit in Bayern best. Dus dat is ik van jongens wat. Net verdwalen. Maar wat wel heel mooi is, doe hoest net een straatnaam in te voeren. Doe voer gewoon het dorp in en dan gaat net het gebouw. Ja. En dan best de plaak. En meestal zit wat omheen met de terpen. Ja, daarom. Dus van jongens, die gaan om 11 begin ik in Bayern en de dwaren gaan om 8 uur even. Dus de mensen kunnen het noemen. Dus zegt ik, net met de band, net met de muzikanten, dat weer de tournee. En de vraag, denk ik, wat uit die stichting weet? Ja, het is een combinatie worden van het in en het oor. En dus de albumpromotietour is zodat ik de Veskes kreun ha. Dus ik doe het helemaal alleen van jongens, helemaal solo, helemaal puur. Dus elk fout nootje, ja, stek me dus ik live muziek. En daarna kunnen de mensen het album aan de hoes nemen. En het album wordt ongeveer 3 kwartier. Dus voor mensen nu het rustig vinden is het leuk, want die kennen op het hele album uitjaren. Goed zo. Jong, Bayern dus, waar we treffing in worden. Ben in ieder geval van Dom, daar ik even heen en weer. Doe maar eens even de nieuwe single aankondigen, meneer Marcel. Ja, nou, je redt het dan. Ja. Berenburg. Marcel Spet, dames en heren! Dankjewel, succes jong. Succes, achterover duurderles. Ze namen alles wat ik hier. Ik wist net meer waarvoor ik stier. Maar ik stier keer op keer en Lena steen, dat vol ik nog net mee. Oh, Berenburg, wil me trouw naar je slok van die. Viert ik elke vrouw. Mijn zwarte gals, die tocht al in een ohne zelfs. Maar geet je haken dek bezocht, die hier na hier keer al had nog. Al die voel me feest te druk, die een ding wie wist, ik voel je heel het vlok. Oh, Berenburg, wil me trouw naar je slok van die, viert ik jouw vrouw. Duitsen krieg hem erbij, maar dat is zelfs de leed voor mij. Nien keer hier niet mijn muziek, schouw je mist de romantiek. Wie ik de deksel, wie doet die pot, die een ding wie wist, ze maken me kapot. Oh, Berenburg, wil me trouw naar je slok van die, viert ik elke vrouw. Hakkers leefde kort, maar dus alles mij kreeg stek die nog. Op Tinder kwam ik lutskets in. In je van de app, ja, dagstem me. Dat wie op mijn sint-tenuut. Die een ding wie wist, van mij niet werd duurt. Oh, Berenburg, wil me trouw naar je slok van die. Viert ik elke vrouw. Maar die vrouw je liet een misasje, dat ik er best zonder ken. Ik vleut je nou de hele dag, als ik daar maar een slokje krijg. Want ik stiel keer op keer, maar alleen een steen, dat dacht ik nog net meer. Nee, oh Berenburg, wil me trouw naar je slok van die, viert ik elke vrouw. Trouw naar je slok van die, viert ik elke vrouw. Oh, mooie flessen, trouw mij mee. Was bij de glasbox schiet ik van die.
Woonboulevard Groningen vindt u aan de Peizerweg en het Hoendiep. Alles op woongebied in meer dan 60 winkels. In elke stijl en iedere prijsklasse. Aanstaande zondag is het van 12 tot 5 koopzondag. Kijk op woonboulevardgroningen.nl. Praxis heeft weer vroege vogelkorting. Dat betekent deze zaterdagochtend tussen 9 en 11... 25% korting op bijna alles. Lees de voorwaarden op praxis.nl. Voor de makers, Praxis. Klop, klop. Zo, wat een beest, hè? Ja, knappert hè? Nee, ik bedoel onze nieuwe laptop. Wie heeft dat gefixt? Dustin. Dustin? Mogen we jullie voorstellen? Dustin uit Zweden. Met meer dan 30 jaar ervaring in IT laat hij liever zijn werk voor zich spreken. Meer weten? Kijk op dustin.com. Dustin, die nieuwe van IT. Wat maakt boodschappen doen bij Jumbo nou goedkoper dan bij andere winkels? Dat zit hem in de laagste prijsgarantie. En niet te vergeten, onze seizoensaanbiedingen. Zoals zalmfilet met huid, schaal van 2 stuks voor €5. En Jumbo aardappelen, zak van 3 kilo, 1 + 1 gratis. Kijk, dat maakt Jumbo elke dag euro's goedkoper. Iets voor Valentijn. Gefelicitaard.nl. Altijd iets te vieren. Pap, Ja? weet jij waar mijn fiets is? Nee, geen idee. €2000 voor je fiets, bowlingbal of driewieler? Alleen tijdens de Big Event van Opel. Want voor echt alles wat rolt, rijdt of een stekker heeft... krijg je tot €2000 extra inruilwaarde. Zo wordt bijvoorbeeld je nieuwe Opel, je laadpunt voor je nieuwe Corsa E... of je private leasecontract tot €2000 voordeliger. Bovendien krijg je ook nog een tank of laadpas ter waarde van €500. De Big Event van Opel, van 3 tot en met 8 februari. Bereken jouw autotelings inruilwaarde op opel.nl. De Friese Opel-dealers Citon, Dynam of Engelsman Winia staan van jou klaar. Omroep Friesland. Oorstemt op dij. Als er nog iets jaloeren te gaan onder oren, dus met Marcel Smit. En de Klassina zal nog optreden. Dit alles en nog volle meer. Straks naar het Nijst, maar eerst het Nijst de provincie met Tieten Seijers. Een man uit Lippenhuizen had een jellier cel gekregen omdat er verleden jaar op het Oldtimer Festival in Waastersweg een beveiliger mishandelen had. Het slachtoffer wilde de verdachte naar boeten dirigeren, maar dat rond uit op vjochterij. De verdachte skopte de beveiliger met zijn werkskwon met hudde nozen in de holle. Het slachtoffer rekkenbot verwoenen. De verdachte hier een heel soort dronken en kon niet van het voorval herinneren. Jonker de cel straf maar hij 3 jaar geen alcohol drinken en hij had het slachtoffer dik €4500 smettenjild betalen. Boeren zijn lulk op het Fries Verzetsmuseum in Ljouwert omdat het museum een foto tentoonstelt van de veroordeelde dierenextremist Peter Jansen. De foto is te zien in een expositie over vrijheid. Jansen kan bij beter als de vegan streaker. De boeren zijn lulk omdat Jansen nevens haar net voor vrijheid strijdt. Zij zei ze dat hij de boeren krijgt haar vrijheid ontnemen wil. Het Verzetsmuseum had er begrip voor dat het thema gevoelig lijkt, maar wil de foto van Jansen net voor het helje. De Bingruttenswaardigen bij mensen niet wenjen in de buurt van Lietse Gosvelden. Nevens een regeling had zij minder jacht op skeervergoeding als mensen die in de buurt wenjen van het Grutte Gosveld in Greenslaan. Deputaire Douwe Hoogland begreep de zwaardigen bij de mensen, maar had wel vertrouwen in de onafhankelijke commissie die naar eventuele skeershut. Terug met de meesten zwaardigen. Vanuit Friesland binnen wij daar woord met doen om te zien van wat kunnen de meesten van familie bewezen spreken daarin u bij helpen kunnen om dat ik goed uit te ronden. Maar vooralsnog sluiten wij zo bij die landelijke onafhankelijke commissie en het protocol wat erbij is. Het Verenigd Koninkrijk stapt het definitief uit de Europese Unie en die stap krijgt mogelijk grote economische gevolgen voor tal van Friese bedrijven. Want het is de vraag wat er takom hier en daarna nog vrij handel druiven de kin. Er gaan alle jaren een soort Nederlandse jerappels naar Groot-Brittannië en poortjerappels. Het is voor de Nederlandse bouwboeren van groot belang dat de handel met het Verenigd Koninkrijk teruggaan kan. Dat zei het voorzitter Teun de Jong van het vakbond van Nederlandse ikkerbouwers. Wij hebben nu flinke export naar Engeland en dat Engeland die is niet zelfvoorzien, dus dat is zelf vrij blijven. Maar ja, dat zie je toch. Wij zijn ook wel gewend om naar een heel soort landen te exporteren die niet onderdeel zijn van de Europese Unie. Maar wat zien we dan wel? Dat er heel vaak hindernissen aan de grenzen komen. En hindernissen kosten geld. Het waar dan. De lucht is bruin en er is kans op Rijn. Er zit een matige en vrij krachtige zuidwestelijke wind en het is een graad als 10. Morgen is het meest droog en heel zacht, 12 graden. Snijn eerst droog, middags Rijn en dan wordt het 9 graden. Hast u last van kalkontslag? Vervelend nou? Doe is kalkontslag voorkomen op een simpele en effectieve manier met de Big Green.
Bij de Big Green haast geen afvier nodig. De hoogst geen zout bij te vullen en we letten in tegenstelling tot een wetteronthudder de zoen en mineralen in het wetter. De Big Green is milieuvriendelijk, verbetert de kwaliteit van in drinkwater en is makkelijk te installeren voor een lege prijs. Dus was het al van die kalkoenslag? Kies dan voor Big Green. Zoek voor meer informatie op big-green.nl. Het zal maar je vakantie zijn, zo lekker thuis aan de Spaanse Costa. Al vanaf €175. Ga met het vliegtuig, de bus of met de auto. Kijk snel op solmar.nl en profiteer nu nog van de vroegboekkortingen. Snijn in Bureau de Vries. Beste mensen, ik heb geen goed nieuws. Maar deze temperaturen, hoe je de redens net uit vet te hellen, want het raant er wel au. Wij kunnen op dit moment geen tocht uitschrijven. Stiet u vreetrietcultuur vaai? Je zit er hard meer te wachten op het eerste lip uit en dan op de eerste ijsbaan niet op gaan. Het IJsforum docht uitspraak. Snijn al voeren in Bureau de Vries. Het gaat on. Het zal maar je vakantie zijn. Profiteer van de vroegboekkortingen op solmar.nl. Oneindige beweging. Een uitstalling over het werk en leven van schilder, plastiek en glaskunstenaar Jan-Burk de Vries. Te schijn bij 4 april in Olbe op het Oudehuis te Tjerkhaal. Meer informatie op tresor.nl. Omroep Friesland. Nog iets jaloeren te gaan dus. En we gaan nog 12 trains te gaan. Straks Klazina en eerst een prachtig koor. Ze schieten hier levens. Ben ik prachtig mooi omkleed. Al in een speciaal t-shirt doen. Er staat Must op. Had alles met musicals te krijgen. Ze spelen takken weer net op het Versfestival. Maar het is wel een van die voorbeelden dat er in Stits een hele prototype met mijn talent. Liedje baby Ja, hartstikke mooi. Ze is toch al lang bij Must. Ja, of jou hier. Oké, en wat weer de aanleiding voor jou? Nou, een vriendin van mijn zus die zit erbij, dus toen dacht ik, ja, is leuk. Toen voel ik er ik wel bij. En doe je me alleen een musical nummers? Ja, we zijn musicalopleiding. Dus... Oké. Oh, de hele musicalopleiding? Ja. Oh jee. Het staat er... Oh, ik maar beter Jan kan mijn lesbril nemen. Hoe lang zit je er al bij? Want doe best hier eens een keer jeder weg. Ja, ik ben Jerwe. Hij is jong volgens mij. Ja, klopt. Ja. Maar toen zie je al bij dat musical gebeuren? Of niet? Ja, die kreeg ik mij bij. Is dat leuker of gewoon oors of leuk om erbij te doen? Het is beide heel leuk. Ja. Ja. Heftige opleiding? Jawel, het is heel veel repeteren, maar het is wel heel leuk. Heel fanatiek dus. Ja, zeker. Leuk sfeer. Jongens, waar ben de jongens? Jere. Ah, goeie. Hoi. Hoe is het? Goed. Mooi. En doe al lang bij het koor? Ik zit ook af jou hier. Ja. Bij de musicalopleiding, dus ik moet even een oor sissen. Ja, eigenlijk wel. En best bij de musicals begonnen omdat je dat leuk vond? Of doe je gewoon zoiets van, hey, ik heb een talent, daar moet ik iets mee doen? Nou, ik zie het al op iets oors, kindermuziektheater. Okay. En ik wist dat moest bestoen. Dus toen dacht ik, nou, dat ik auditie van. En dan zit ik er inmiddels al 4 jaar bij. Superleuk. Ja. En vind je dat leuk, die combinatie van zang en het spelen bij het theater, het theatrale system? Ja, ik is het heel goed ontwikkelen, alles bij elkaar. Maar dan zit ik wel alweer apart. Dus dat is wat mooie van mist. En waar is die mevrouw? Introduceer haar even. Dat is Irene Martin. Ja, en is de grote baas? Jazeker. En dirigent en streng, juf. Ja, heel erg. Alles door. Ja. Maar ze straalt wel. Trots zeker op deze groep, of niet? Ja, super trots. En dit is nog maar een 4e deel van de groep. Oh my god. Ja, we zijn met 76 mensen. Jeetje. Iedere vrijdagavond dan hebben zij les in zang, dans en acteren. En ieder jaar maken we weer een hele grote productie, een Theater Sneek. En ook dit jaar hebben we Oliver, de musical. Ja. 76. Doe je dat in één groep? Nee, het zijn 4 leerjaren. Je begint dus in het eerste jaar. En hier achter mij staan mensen uit het 3e en het 4e leerjaar. Je begint in het eerste jaar en dan klim je dus zo op. En ik ben overigens niet de muzikale leiding, hoor. Die zit daar achter de vleugel. Oké. Ik trek er even in. Hoi, hoe is het? Moes mee. Hey, oké, leuk. En doe kiest de noemers wat uit in de musicals en dat soort dingen? Nou, dat gaat wel in overleg. Oké. Maar ik ben de zangdocent en vandaag ook gepromoveerd tot pianist. Ja. Nou, voor mij komt wel goed, toch? Ja, tuurlijk. Ja, oké. Hartstikke mooi. Goed zo. Ben je er klaar voor? Ja, helemaal. Doe jij ook mee, Irene? Nee, ik doe absoluut niet mee. Dat laat ik. Ik doe meer de regie van de voorstelling, dus dat zingen dat laat ik helemaal aan hun over. En die grote voorstelling, wanneer is die? Ja, dan ga ik even spieken. Die is 17, 18 en 19 en 25 en 26 april in Theater Sneek.
Er zijn nog kaarten, dus theatersneek.nl. En mocht je nou talent hebben in zang, dans of acteren... en alle 3 heel erg leuk vinden om te doen... dan kan je altijd auditie doen. Dat is altijd in het einde van het schooljaar en in het begin van het schooljaar... staat allemaal op onze website. Want al deze mensen, dat hadden we nog niet bijgezet... ze komen niet allemaal uit Sneek. Hè? Ze komen uit heel Friesland. Echt een hele provincie. Ja, het is echt een provinciale opleiding. Ja. Okay. Straks op Jan, dames en heren, thuis. Eerst even luisteren. Ik zou zeggen, het dak Meijer wel aan. Welke 2 nummers geven we aan? Dat zou fijn zijn en kom er maar bij. En beide uit Oliver? Ja, komen beide uit de musical Oliver. Meid zal eens. Even machinaal, even live in orde. Live in orde! Bandje! Ja, nog maar de muziek komen, toch? Of net? Oh, de pianist, ja. Blijf schenken, blijf klinken, wij leven voor vandaag. Ga lekker gin drinken en niet zo zuinig graag. Blijf dansen, blijf chansen, is het niet één groot spel? Met altijd meer kansen en dat bevalt me wel. Stel je voor, je leven ging over rozen, dat zou fijn zijn. Dat zou fijn zijn. Geen gezeur en eventjes geen penose, dat zou fijn zijn. Dat zou fijn zijn. Leuk wat geld en leuk een vent, dat je net gelukkig bent. En je al die frikken dan in de Theems kan flikkeren, dat zou fijn zijn. Die chique kaktypes wijzen ons snel op straat. Stik met je principes. Schelden doet ons geen kwaad. Wij lonken. Hoe kom je anders rond? Wij rollen broekzakken op menig mannenkont. Stel je voor, niet matten met dronken klanten, dat zou fijn zijn. Dat zou fijn zijn. En je kaars niet branden bij de kanten, dat zou fijn zijn. Dat zou fijn zijn. Ze laat je man je weer eens rauw, wordt je ene oog dan blauw. Maakt niet uit dat Zweden of slaat hij ook tot de regenboog, want hij houdt van jou. Geen frutsels, geen franje, geen vieren en geen lint. Geen kantjes, dan kan je werken in weer en wind. Aanvoeten, heb je hier geen gebrek. Laat morgen verrekken, wij hebben hier een plek. Stel je voor, geen vegen om jou te plagen, dat zou fijn zijn. Dat zou fijn zijn. En geen pestspokratten die aan je knagen, dat zou fijn zijn. Dat zou fijn zijn. Maar helaas, ik weet heel goed dat een heler helen moet. Maar alleen zo spelen we, wat we stelen, delen we tot de laatste jood. Stel je voor, nooit over je laten lopen, dat zou fijn zijn. Dat zou fijn zijn. Doodgewone dingen te kunnen kopen, dat zou fijn zijn. Dat zou fijn zijn. Fijne man, een fijn gezin, zit voor mij er vast niet in. Of mijn eigen stukje zon, als dat ooit nog lukken kon, dat zou fijn Hey, kom er maar bij ons.
lekker bij onze kliek. Hey, kom er maar bij, dat is tof. Hey, kom er maar bij deze beestenboel. Wij vreten niet veel, dat is waar. Het is zat, dat delen we met elkaar. Als je me vraagt hoe vaak wij hier zware dagen zien, lege maag zien, nou vaak. Maar er is altijd wel iemand die nog tijd heeft voor een rondje voor de zak. Hey, kom er maar bij, schuif aan. Wij zoeken de maat, dus hup. Dan kan je met z'n allen naar de donder gaan. Dus kom er maar bij de club. Hey, kom er maar bij ons. Hey, kom er maar bij de familie hier. Wij vinden je sympathiek. Vast lekker bij onze kliek. Hey, kom er maar bij, dat is tof. Hey, kom er maar bij deze beestenboel. Wij vreten niet veel, dat is waar. Het is zat, dat delen we met elkaar. Niemand die leven moet met een ontevreden snoet. Of bescheten doet en duur. Hier is het leven goed, ook al vloeit er wel eens bloed. Als ze komen voor de huur. Hey, kom er maar bij, schuif aan. Wij zoeken de maat, dus hup. Dan kan je met z'n allen naar de donder gaan. Dus kom er maar bij, ja, bij de club. Wij die zware dagen zien, lege magen zien, nou vaak. Maar er is altijd wel iemand die nog tijd heeft voor een rondje voor de zon. Rondje voor de zon. Hey, kom er maar bij ons. Hey, kom er maar bij de familie hier. Wij vinden sympathie. Jij past vast lekker bij onze kliek. Hey, kom er maar bij, zo stof. Hey, kom er maar bij deze beestenboel. Wij weten niet veel, dat is waar. Het is zat, dat delen we met elkaar. Als je me vraagt hoe vaak wij je zware dagen zien, lege magen zien, nou vaak. Maar er is altijd wel iemand die nog tijd heeft voor een rondje voor de zaak. Hey, kom er maar bij, schuif aan. Wij zoeken de maat, dus hup. Dan kan je met z'n allen naar de donder gaan. Dus kom er Wauw. Applaus voor hemzelf! Dank je me wel. En wat mij betreft tot de volgende keer. Succes met je opleiding. En met Oliver. Dank u wel, dank u wel. Ik ga nog even naar Irene. Irene, opmeester zich op je aanwollen voor deze opleiding. Het is een squalvakantieseizoen, dus door het nog wel even. Ja, dat is in eind juni en in september. Dan zijn de audities. En ze kunnen alles vinden op atriumsneek.nl of op mustmusicalopleiding.nl. Mag ik nog één ding vertellen? Ja. Want we hebben nu natuurlijk een prachtige repetitieversie gehoord van deze nummers. We zijn nog volop in de repetities. We zijn eigenlijk nog maar 3 weken bezig. Oh. En in april staat de musical er en dan hebben we een live orkest. Dus dan klinkt het allemaal heel anders. Nou, dit klonk wel heel fantastisch. Ja, dankjewel. Pianist, dankjewel. Cor, dankjewel. Must, M-U-Z-T. Zet er maar even bij. Dankjewel. Applaus nog een keer, vrienden. Asus Klasina hier in de studio. Maar eerst even naar de hoek van de bar. Maar ik heb bij die Del de klas herinneren. Nee, maar helemaal niks. 2 heren. Maar even de rug zetten van morgen roept ik dat er een metal café in Dokkum komen zou. Dat gaat ook net erom, maar er is wel een metal café op een Verstrein. Zo, dat is goed, hè? Ja, dat is een beter bericht. Stel jezelf weer voor. Nou, ik ben Marcus. En doe best. En ik ben Rico. En wat ga je hem doen? Nou, we gaan morgen een festivaltje houden in de Westrein, in het Badhoes. Kijk. 3 bandjes. Ja. Nou ja, we weten al wel wat er in de Westrein voortkwam is uiteindelijk, hè? Ja. Mijn Metallica. Mijn Metallica. Ja. Twisted Sister. Onder andere. Rock and roll. Creator had er geweest. Ja. En we hebben al 3 mooie bands programmeerd. Wat is de heimsteen? We beginnen met Oltas. Ja. Dat is uit de Postcomedy. Ja. Regionaal bekende band. Dan hebben we Manu Armata. Die komt uit Haas. Ja. Dat is de beste hardcore band van Nederland. Ja. En dan hebben we hoofdact
enkele machine uit Noord-Holland. En die timmer je goed onderweg. Dat wordt wel Van dik hout dus. Ja, dat gaat best. En Dikke Prima, die draait het al. Ja, wat onder nog ander. Maar is de bedoeling dat dit vaker is? Vaker metal op een wedstrijd? Ja, het is natuurlijk altijd leuk om met z'n allen even zo'n mooi feest te organiseren. Lekker tegen behoes natuurlijk. Ja, daarom. En vooral onder de noemer support je local scene, waar we wat lokale bands vooral in de aandacht zetten. Van Litters en Sham, wat je hem kennen. En we maken er met z'n allen een mooi feest van. En dat is natuurlijk prachtig dat het op zo'n manier kan. En mooi zalig, Badhoes. Ja, nou, het is wel me benauwd. Ik ben er nog het best. Serieus hè? Nee. Dat is wel helemaal... Doe wel hoop ik hè? Ja, vaker nog. Ja, daarom. Maar goed, metal dus. En zit er een ritme in? Wat je hem nog meer aan wil? Is een soort metalcafé, wat zal zijn? We hadden sowieso alle weken een radioprogramma. Ik het zei mij bij RTV af. Snijden Jan van 8 tot 10. En dat hield ik Metal Café, hoe toepasselijk. Hè, maar ja, we zien even hoe dit rent. En als het goed gaat, dan doen we het meer weer wat. En ik ben in contact met al een beetje verlengd met sommige bands. Maar ik stiekem al verklappen. Hoe laat? 8 uur gaat het door en los. Wat kost het? Een tientje. Mooi. En Badhoes Spaarlonen 1A zou u te hollen. Dat wordt maar even googlen hier. Man, dank u wel. Ja, graag gedaan. En metal, ik ben er altijd blij van. En blied mij dat het weer gebeurt. Tot de volgende keer, jongens. Hartstikke mooi. Ja, ik ben wel een metal-liefhebber. Klaasina, waar best? Ja, daar best. Ja. Dames en heren, de laatste artiest begint er feestelijk uit. Blijf lekker zitten, jongens. Want we zitten bij de soundcheck. Zullen we er al even mooi te swingen. Hoi, ik ben Klaasina. Hoi. Hallo, het gaat hartstikke goed. Ik zeg even wat oren beelden. Waarom van Noorderwien dat ze eens een keer optreden. Maar dat is ook wel Perry Verlien. Ja, dat is geloof ik alweer een jaar of 5 terug. Ja, dat was het duet ook nog toen met Lietse Hillen. Ja, klopt ja. Ja, een kind is net een speeltuin, dus dat is alweer een poosje terug. Had hij die een beetje coacht, een beetje geholpen bij de carrière? Nee, we kwamen elkaar regelmatig toevallig, tegen en heel toevallig kwamen op het idee om dat nummer samen uit te gaan brengen. Dus ja, hartstikke leuk. Singles, cd uitbrengen en een tijdje, groot feest hè? Ja, zeker. Ik heb 7 maart 2020 heb ik mijn jubileum. Want dan is het alweer 10 jaar geleden dat ik mijn allereerste single uitbracht. Wow. En dat gaan we met heel veel collega-artiesten gaan we dat vieren in Sanssouci in Bellicum. Dus ben je benieuwd naar alle informatie over het evenement? Kijk dan gerust even op Facebook. Hartstikke mooi. En we willen de naam maar een keer weer. Maar ik moet je toch vragen om het eerste nummer voor u te zingen. Welke werk begint mij? Ik begin met een liedje uit 2014 alweer. Toeval bestaat niet. Ik zie ze live in Noorderwien, dames en heren. Publiek. Dankjewel. Dit werd sfeervol. Mike Klaasina, live in Noorderwien. Nooit had ik erover durven dromen. Misschien een keertje stiekem even gauw. Dat het nu zo ver toch is gekomen. Voel ik de geborgenheid bij jou. En vraag iets hoe het kan of het een wonder is van boven. Misschien is het lot of iets waarin je moet geloven. Ik weet alleen dat ik gelukkig ben. Toeval bestaat er niet. Dit moet zo zijn. Dit stond geschreven in de sterren of misschien nog wel iets verder, want het voelt gewoon zo fijn. Toeval bestaat er niet. Het was al bepaald. Waar ik uiteindelijk zal belanden, het geluk ligt in mijn handen, want het leven ons nog biedt. Toeval bestaat niet. Geen glazen bol waar ik soms kon lezen wat mij nog stond te wachten allemaal. Blijkbaar heeft het zo dus moeten wezen. Heel onverwacht en daarom zo speciaal. En zwing het geluk af door je dromen na te jagen. Ik geniet te veel om mij van alles af te vragen. Het is mij overkomen op een dag. Toeval bestaat er niet. Dit moet zo zijn. Dit stond geschreven in de sterren of misschien nog wel iets verder, want het voelt gewoon zo fijn. Toeval bestaat er niet. Het was al bepaald. Waar ik uiteindelijk
Dankjewel. Als is nog een nummer, maar ik praat natuurlijk even met Klasina. Even hoe dat feest vandaag in het Sienier bestaat. Weet leuk het Sienier trouwens? Jazeker, we hebben heel veel mee mogen maken in die 10 jaar. En waaronder natuurlijk optredens zoals in Ahoy, het Circus Theater in Scheveningen. En nog heel veel andere mooie en bijzondere dingen. Ster op het plein heb je wel eens opgetreden volgens mij? Nee, Ster op het plein niet. Oh, nee, dus ik dacht ik een videootje van je zag. die mag er nog wel bij. Die ga ik voor je regelen. Hey, dat feest, wie komen er allemaal? Onder andere Wimmy Bauma, Marloes Oosting, Lietse Hille, Jelle Jitsen, Appie Scheer, Anne Hazes en eigenlijk is te veel op. Wie is Anne Hazes? Anne Hazes, ken je die niet? Nee. André, ja, Anne, hoe heet die? Anne Rodenburg. Ja, okay. Anne Rodenburg, ja, die noemen ze Anne Hazes. Ja, die doet de Hazesnummers. Ja, dat is de Friese André Hazes, tevens ook een hele goede vriend van mij. Dus ja, zeker leuk. Ja. Nog een keer de datum? De datum is 7 maart 2020. Dus de intree is voor die avond maar €5. En mocht je hem in een voorverkoop halen bij 10 munten, dan is de intree geheel gratis. Dus zeker de moeite waard. Hey, ik heb je single hier. Ik lach en leef de dag. Ik loop regelmatig met releases wat achterop. Hoe lang is deze al uit? Deze is uit sinds september. Oké, ja, dus ja, zo, dat is meestal bij mij. Dat mensen, dat wordt bij mij altijd. Drukman, hè? Drukman. Het hoort erbij. Ja, maar jij bent gelukkig druk met je carrière. Dit is je laatste ook, of niet? Ja, dit is mijn laatste single. We zijn intussen natuurlijk ook wel weer bezig met een nieuwe single. Want het jubileumfeest, er hoort natuurlijk ook... Er moet een beetje een single bij, hè? Er hoort eigenlijk ook een jubileumsingle bij. Dus daar zijn we druk mee bezig. Een aantal demos al mogen ontvangen. We zijn er nog niet helemaal uit. Dus we moeten ook een klein beetje opschieten om 7 maart natuurlijk te komen met de nieuwe knallen. Welke ga je nu doen? Ik ga nu doen Ik lach en leef de dag, de laatste single. Deze dus? Zeker weten. Dames en heren, live in Noorderwind, Klasina! Een tijd dat ik het even niet zie zitten, ken ik niet. Het zonnetje zal schijnen elke dag. Ik heb tranen van geluk, nee, ik heb geen tranen van verdriet. Hoop dat dit blijven mag. En ik ben totaal niet te bang, want dit duurt mijn leven lang. Ik lach en leef de dag. Ja, ik geniet van alle dagen. Nee, nooit zit ik eens in een dip, of voel ik me even zin. Het leven lacht me toe. Ik lach en leef de dag. En blijf genieten alle dagen. Al is het soms een beetje dit en is het soms een beetje dat, lacht toch het leven toe. En denk je bij jezelf, waarvan had zij toch al die kracht? Ze straalt zo van geluk. Nou, ik kan je vertellen, het is wat jij ervan verwacht. Blijf maar geloven, dit gaat nooit stuk. En ben nu maar niet te bang, want dit is echt je leven lang. Ik lach en leef de dag. Ja, ik geniet van alle dagen. Nee, nooit zit ik eens in een dip, of voel ik me even zit. Het leven lacht me toe. Ik lach en leef de dag. En blijf genieten alle dagen. Al is het soms een beetje dit en is het soms een beetje dat, lacht toch het leven toe. Ja, la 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 la. Ja, la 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 la. Ja, la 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 la. La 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 la. La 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 la. Ik lach en leef de dag. En blijf genieten alle dagen. Al is het soms een beetje dit en is het soms een beetje dat, lacht toch het leven toe. Al is het soms een beetje dit en is het soms een beetje dat, ik lach het leven toe.
Klasina, de kist nog wat kaarten verkregen. Dus Sanssouci in Belgium. Single is intussen al iets uit. Er komt een nieuw uit. Ik lach en leef de dag. Dankjewel, succes. Jullie ook heel erg bedankt. En tot de volgende keer, hè. You got a deal. Must, dankjewel! Hey! Klaas-Pieter, bedankt voor al die regeling voor die prachtige talenten. Dit weer Noorden weer live. We zijn er na je weekend weer. Dag. Dankjewel! Hoi! Of zeg ik zijn naam even? Hey, dankjewel. Tot de volgende keer.